Yes, feliz noche, mi hermana. Een Bom fijne avond, broeders en zusters, en welkom. Juist, we nos bij continua eigenlijk con het tema Vandaag gaan we, sì, wij continua vandaag gaan we verder met onze thema. Juist, het tema intitula Lantando y cerrando en muralla di mi matrimonio in el círculo sagrado. Onze thema is de muren behouden of bouwen rondom de heiligheid van mijn huwelijk. Amen. Dus esse nós também questo part 2, so deel 2 ave. Vandaag is deel 2. Juist. Oké. So, nós mira ayer. Sorry, meu irmão. 5 pone grava. Ok. Yes, tem tempo, né, numa? Got it. Recording in progress. Yes. Usando mira, é que tu vais me mira o screen, toch? Não, usando mira o screen, ela quita eu então. Ela me um rato nos tele spotlight. Hoe zie je dat? Ja, nu wel. Juist, en dan wag je zo mira PowerPoint? Ja. Alright. Ok, hoe zie. Dus nós reagimos. Vamos bij een palavra oração. We gaan in gebed. Padre Santo, no momento em que o Senhor a palavra de bewoorden abrir. Heere God, nu gaan we in uw heilige woord. Senhor, põe na minha mente tudo Senhor como estudia. Heer, zet in mijn gedachten alles wat ik gestudeerd heb. E dê não selectação lo qual o pueblo me escuta. En dat alles selecteren we wat uw volk hoort te horen of te weten. Que o Espírito Santo toma over de mim, Senhor. Dat uw heilige geest over mij heen kan komen. Assim, Senhor, que cada pessoa que te escuta tema aqui, Senhor. Zodat, Heer, ieder die deze thema zal horen, Heer, por een solução para um problema não. Een oplossing kan krijgen voor hun problemen. E também que o Espírito Santo por toca não de uma forma especial. En dat uw heilige geest hun kan aanraken op een speciale manier. Porque bij nos dilante ave tata. Zo Vader, ga voor ons vandaag. E nós também depender e len riba bo força. En we gaan afhankelijk zijn van uw kracht. Amen. In de naam van Jezus. Amen. In de naam van de Heer Jezus. Amen. Right. Dank je, Roman. Ok, dus ave noite, maneira sempre. Nós temos ave noite, nosso irmão Vicky que vai traduzir. Ok. Vanavond zal zuster Vicky voor ons vertalen. Ja, se mi sa come scrivo o numero bom, pero é de bueno. Ja. Ok, nosso irmão Argenis, wat aí? Ja, nosso irmão também te mirava. Ok, Argenis. Argenis. Yes. Minha parte também, feliz noite, welkom conosco. De 4 da noite aqui. E vigília não, é campanha. Que nós estamos bezig tratando. Yes. Vigília que é de minha mente. Sì. Bueno, ave noite nós bij ranka sali mes hora aqui. Vanavond gaan we gelijk beginnen. Juist, we zullen nos ting hopi tela pakorta. Want we hebben heel veel stof waar we doorheen moeten gaan. Oké, nós avisa eigenlijk de context die santuario. We hebben eigenlijk gezegd in de context van de heiligdom. Juist, de context die santuario nós cana passo per passo. In hetzelfde context lopen we stap voor stap door. E nós avisa nós não por bula e meubel lang e bij no outro. En we hebben gezegd we kunnen niet over de meubels heen gaan en naar een ander springen. De bico cada uno tem uma experiência com o cristiano tem mistério de je. Want het zijn allemaal ervaringen dat wij als christenen nodig hebben. A sombra é dulta para nos chegar de presença de Deus de lugar santíssimo. Want het doel is om in de aanwezigheid van God te komen in de heilige der heiligen. Correto. Dus pensei nos 5 passos tur parte nan aqui sem falha nenhum. Daarom moeten we door al deze delen zonder eentje over te slaan. Ok. Dus nossa bisa agora é lo qual por solucionar problema de matrimônio. We hebben gezegd dat hetgene dat problemen in een huwelijk kan oplossen.
Of ding e bida die individuo, Paco Cristo, of in het leven van een individu naar Christus toe, ta e evangelio. is de evangelie. Dus de peseta e evangelio só por restaurar nos matrimônio com Jesus. Daarom kan de evangelie, dat is het enige dat onze relatie met God kan repareren. Juist. E também e entre pareja en casar. En ook tussen getrouwd echtpaar. Juist. Então, se o mar geen politie party aqui bom na papiamento van ons. De agenie zal het gedeelte in het papiament lezen. Yes. Ito bisa. Manera tur outro di e bom donang di Dios confiana e custodia di humanidad. Net als elk andere goede gave die we hebben gekregen of toevertrouwd is door God aan de mens, Matrimonio a ser perverti papica. is het huwelijk aangetast door zonde. Pero ta e propósito di evangelio para restaurar su pureza y boniteza. Maar het is het doel van de evangelie om de puurheid en de mooiheid van een huwelijk te herstellen. Juist. Tremendo. Dank je. Miro maar geen skemendi. E matrimônio oro pervertidos e meester passa dingen santuario. Dus het huwelijk is aangetast en het moet dus door het heiligdom heen gaan. Pa por bini reconciliação entre esposo e esposa. Zodat er weer, dat echtparen weer samen kunnen komen. E entre nan como indivíduo paco nan criador. En ook tussen hun en hun schepper dat er herstel kan komen. Juist. Assim het acuta evangelho só por ajuda nos de saque menos te mirar op pantalla. Dus zoals we op het scherm zien is de evangelie het enige oplossing voor dit probleem. Agora, onde nos está hanya e evangelho dinge santuario? Waar vinden we de evangelie in de heiligdom? Nos está ele en altar de sacrifício? Pergunta. Vinden we het bij de altaar waar ze offers branden? Of nel lavamano? Of in het bak waar een hand gewassen wordt? Of ding el lugar santo of santíssimo? Of in het heiligdom of heilige der heiligen? Oké, se te pergunta ave noite. Dat is de vraag van vanavond. Oké, ora nos wak e santuario bom. Als we kijken naar het heiligdom, Nos te miracle e pan eigenlijk ding el lugar santíssimo. zien we dat het brood in het heiligdom Dat representa e palavra de Dios. Di lugar santo. Santo. Het heilige, ja, vertegenwoordigt het woord van God. Juist. E também e pan te representa Cristo Jesus. En het brood staat ook voor Jezus. Dat betekent nos nota sali hanya e pan foi comienzo. Daarom staat de brood of krijgen we de brood niet helemaal aan het begin. Sino solamente het ding el lugar santo. Maar het is in de heiligdom. Dus primeiro lugar que te passa, Dios nota sali deal com nos problemas não foi comienzo. Dus in eerste instantie, God pakt onze problemen niet gelijk aan. Het começa primeiro lugar demonstrar seu amor na nós. Hij begint eerst met zijn liefde aan ons te tonen. Então seu amor te lo qual que também riba nos na arrependimento, te também abre nos coração. En zijn liefde die zal onze harten raken en ons harten openen. Então uma vez que nos coração abre, o coração de pareja abre. Eenmaal als onze harten of de harten van de echtpaar geopend wordt, Então hoor e palavra por aí efeito e pode esse cambio de nos vida, né? dan zal het woord effect hebben en het zal verandering brengen in ons levens. Da pessoa e pareja, nossa estudiadeira, nossa chega tem lava mano e não é pan ainda. Daarom kwamen we gisteren tot de wasbak en niet verder dan dat. Juist, da pessoa we nos vai continuar net in aan caminho, nos que nos mire pan arriba pantalla. Zien we het brood op het scherm? Nos te vai chegar na dia depois sim, você nos te vai deal com problema ainda. We gaan nog niet met de problemen, die pakken we nu niet aan, dat komt later. Juist, ok. Van caminho nossa quedadeira na Éxodo 38, versículo 8, nos vai boler esse, van Éxodo 30, versículo 18. Vamos ver. We gaan naar Exodus 30, vers 18. Ok, miro maar geen stie.
Mhm. Oké, laat Ok, zien, bisa man. nós. Também vamos trazer um lava-mano de bronze, com supilha de bronze, para lava. E poner entre o tenda de reunião e altar e poner água dentro. Oké, agora. Ora, so que sa que un vira, ok, e bronze está bem de Kiko, nossa Mirella hier, lá na escola, Exodo 38:8. We gaan kijken, want hier staat brons. Waar komt het brons vandaan? Dat vinden we in Exodus 38, vers 8. Yes. Por die spelen die moenang servidor que estava a servir na entrada de tenda de reunião. Yes, tremendo. Que mendi, lavamano, Dus een wasbak agora tra de bronze voor die spelen de moe. is gemaakt van de bronzen Mooi, dan. spiegels van de vrouwen. Yes. Agora, nós também waka o Kiko ta maneira spil para nós. We gaan nu kijken, wat is net als een spiegel voor ons? Ja. Van wake o. Miro man Genis, Santiago 1:23-25, Kiko ta maneira spil para nós. We gaan naar Jacobus 1, 23 tot en met 25. É de vista. Para sombra, se gente está tendendo die palavra e não cumprido, é da maneira gente que está wax su cara natural den spil, para sombra uma vez que ela wax su mês e abai, ela lubida mesora com etapa tata. Mas um que fica subista ribe lei perfeito, é lei de liberdade, e está permanecer dentro sem vir tendedor lubidador, senão um cumpridor verdadeiro, e onde aquilo está bendicionado den lo que está assim. Amen. Tremendo. Que me wak. Se gente dentro do lugar santo, bulando e Zoals- parte aqui over, Als iemand de heiligdom betreedt en dit gedeelte overslaat, com e palavra por se tem efeito ribaje. hoe zal dan het woord een effect op hem of haar hebben? So, oro que Deus que dice algo de sua palavra, Want als God hem wat wil zeggen in zijn woord, ele vira dizer, ai não, bere qualquer mita se acaba. Mas tem zegt cambio. hij, ja, maar ik zie, dit is niks nieuws. Ik doe het al. Ik heb geen verandering nodig. Tá pensei, Deus tem que mostrar em sua condição. Daarom moet God een ieder hun situatie laten zien, de toestand waar ze zich in bevinden. En te horen ene por mira verdade, me tem esteja palavra. Dan kan die persoon inzien en zeggen, waarlijk, ik heb het woord nodig. Ja, es que me espírito para ayudar nos mira nos deficiência, nos defecto na de nos vida. Dus deze spiegel helpt ons om onze defecten en onze falen in het leven te zien. Ja, es e de forma aí para nos no vira vai sin desejar cambio. Zodat we niet in zo'n vorm gewoon weglopen zonder een verandering te wensen. Juist. Dus tanto e esposo como e esposa lo mira na condição individual. Dus zowel de echtgenoot en de echtgenote zullen hun situatie individueel inzien. Juist. En dan mira eigenlijk kiko te kosen qua 13 e problema de na relação matrimonial. En ze zullen dan inzien wat eigenlijk het oorzaak is van hun huwelijksproblemen. Juist. Ons wakker hier op pantalla nos te mirele aqui, não. Lá me diz uma pulele aqui, agora. Vai beca aqui já romante mire. Oké, wakker lava mano aqui, nos te mirele. Dit is het wasbak. Juist. Agora, vai mas ja. Juist. Pues, maneira de visa aqui não. El lavamano te mostra na realidade. Dus het wasbak laat hun realiteit inzien. E não ter acto como nada não está passando no matrimônio. En ze hoeven niet alsof te doen of te doen alsof er niks aan de hand is in hun huwelijk. Juist, pues é pareja me se mira que não tem necessidade, grande necessidade para cambio. Dus een echtpaar moet inzien dat ze een grote behoefte hebben aan verandering. Então, cheque parte boa aqui. E não me se mira que o problema não de na matrimônio tá lo que te quebra Deus lei. En zij moeten inzien dat de problemen in hun huwelijk een vorm is van Gods
wet te breken. Juist, e quebra Dios su corazón y de cual te trae separación al final entre esposo y esposa. En dit breekt Gods hart en het zal uiteindelijk scheiding brengen tussen man en vrouw. Juist, er bewa que agua de lavamano. Als je kijkt naar het water in het wasbak, Het refleja back también, bote mire bocara de jevo, de mire? daarin zie je ook je reflectie. Juist, correcto. Después se ave, nos está mirando que es sumamente serio, mi hermano. Dit is een heel serieus onderwerp, broeders en zusters. Juist, después se me que bij un rato den Éxodo 30 un rato, Daarom wil ik teruggaan naar het boek van Exodus hoofdstuk 30, versículo 18 teco 21. vers 18 tot en met 20. Vamos a kiko eigenlijk na mesrahasi ne lavamano. Son, Laten we kijken wat ze eigenlijk moesten doen bij het wasbak. pues wak, bom messe sa kiko wat de bezig kunye. Want je moet weten waar je mee bezig bent. Sino ik kogo wat a zit er gewoon een forma, et notificación. Anders heeft het alleen een vorm, maar het heeft geen betekenis. Juist, laten we zware op pantalla Éxodo 30, 18 de 21. We kijken op het scherm naar Exodus 30, vers 18 tot en met 21. Ok. Também vamos trazer um lavamano de bronze, com supia de bronze para lava, e poner entre tent de reunião e altar, e poner água adentro. E Aaron com seu ombro não me lava na mão e não pia fora de je. Ora nanta drenta e tent de reunião não me lava não mes o água para não morrer. Of ora nanta acercar e altar para servir. Door die kima uma ofrenda de candela na Senhor. Assim não mestre lava não man e não pia para não morrer. E essa aqui mestre tem estatuto perpétuo para não. Para Aaron com seu descendente não durante de turno geração não. Tremendo, danke mi Roman. Que men? Ora nos wak saki, mi Romano, ene de mij biswel Steven pero wak. E kokita pa Aaron. Que sacerdote nam de pa nos. Als we hier naar kijken, dan kunnen mensen zeggen van ja, maar dit zijn geboden of dit zijn regels voor de priesters. Dit geldt niet voor ons. Assim algum ende lo bisa. Pero, Dat is wat sommige mensen zullen zeggen. pero ora nos vai den prome Pedro nan 2:9. Kike de bisa nos. Maar als Ja. we gaan naar 1 Petrus 2 vers 9, wat zegt hij ons? Que la nos wak mi Romano. Kiko prome Pedro 2 versículo 9 de bisa. Wat zegt 1 Petrus 2 vers 9 ons? Kiko ami kubo ta, kiko esposo y esposo ta, kike pueblo de Dios ta awe. Wat zijn jij en ik? Wat is een echtpaar? Wat is het volk van God vandaag? Mas boso, tá raça escolhi, sacerdócio real, nação santo, pueblo peculiar, para boso por proclamar a alabança na dia 5, a llama boso for de escuridão, na sua luz maravilhosa. Ok, que men no está met el sacerdote na real según 10 segundo sentido a que men tekst te kwe. De In verdad? de opzicht, vanuit deze vers kunnen we zeggen dat wij ook priesters zijn in een of een ander opzicht. Ok, dus no staan betin ku passa na el lavamano. Dus wij moeten ook langs het wasbak. Juist, no staan betin ku lava nos man y nos piernan. Simbólica. Wij moeten ook Sí. onze handen en onze voeten symbolisch wassen. Juist, correcto. Te pensei awe, so ja, maneira que ainda visa simbolicamente nos no ting santuario literal, visa físico ribatera ook. We hebben nu in deze tijd geen fysieke heiligdom aanwezig. Pero el santuario terrenal de tempo de Maar- Moses, Maar in de tijd van Mozes, dat je dan een heiligdom had op aarde, está una demostración para gente por mira con gente por llega de presencia de Dios. Ponha por was een demonstratie die als voorbeeld diende, zodat men kon zien hoe je vergevenis kon krijgen. Correcto. Alright. Dus En ik agora, wil die algo rápido, Steven. ok. Die qual eigenlijk é lo que estava tá literal aí, a convertir em espiritual. Ja. Dus wat Of de toen parte simbólico, spiritual que nós temos quase.
Wat toen destijds, dus laten we zeggen, letterlijk was, is nu eigenlijk omgezet naar symbolisch of geestelijk. Ok, tremendo. Dus awo, wanneer se mira wo, eta poneva altar di lavamano, of sorry, el lavamano, Dus het is zo nu, het wasbak. si bawake bon, eta pone mei di e altar di sacrificio y e tabernakel. Als je Eten. goed kijkt, is het tussen de tabernakel en de altaar waar offers worden gebracht. Atrove, bo meester passa denje, bo meester lava bo man, meester lava bo pia. Nogmaals, je moet er langs, je moet daar je handen en je voeten wassen. Maar soms si manera Dios bisa si bo drenta sini dingen tabernakel, sin lava man, sin lava pia. Want God zegt, als je daar naar binnen treedt bij de tabernakel zonder je handen en je voeten te hebben gewassen, Kita passa, lobo muri seguro. wat gebeurt er? Je zal zeker sterven. Ok, dus precies bij studie ave, kiko e pareja, kiko e individuo, tinko hasi ne labamano. Daarom zullen we vandaag studeren wat een echtpaar en een individu moet doen bij het wasbak. Ok, dus na tinko laban Ze moeten hun pia, handen wassen, hun voeten wassen. juist. Agora, vamos wakker worden op screen, nós miremos even op pantalla, toch? Ok. Ja, Dus, het bisabo é bautismo para o indivíduo of esposo e esposa. een doop voor een individu of voor een echtpaar. Of melhor dizendo, representar também bautismo. Of laten we zeggen, het staat voor doop. Of, in certo caso, rebautismo. Of in sommige gevallen herdoping. Ja, isso zumba está também o lavamento de pia. Het representar Maar- também lavamento de pia. Want het staat ook voor voetwassing. Juist. Ok, dus esse passo aqui está necessário. Dus deze stap is nodig. Ok, agora, lá me poner assim aqui. Quem a lava pia eigenlijk prome de discípulos? Laat me het zo stellen. Wie heeft voor de discipelen voeten gewassen? Nota Cristo Jesus a barra lava pia prome? Is het niet De Jezus discipelen. Christus die eigenlijk waar was gezakt en de discipelen hun voeten hadden gewassen? A trove, Cristo Jesus estava da robes? Estava Was da Jezus timpica? Christus verkeerd? Had hij zonde? No, verdade? Pero ela demonstra-se com esta barra humilhaço mes para lava pia de seus discípulos. Maar hij heeft getoond door zich nederig op te stellen, te zakken en de voeten van zijn discipelen te wassen. O Cristo tá esposo. Christus is de man, is de echtgenoot. Então pensemos esposo, Daarom moet de echtgenoot mas toma iniciativa na primeiro lugar de assim mesmo como Cristo assim, pero de caso aqui com sua esposa. moet het initiatief nemen in eerste instantie en Christus voorbeeld volgen om de eerste stap te nemen, maar in dit geval tot zijn vrouw. Ok, dus o pareja te chega ne lavamano, de verdade? Nu komt de echtpaar bij het wasbak. Passina não por passa de experiência aqui de lavamento de pia. Zo kunnen ze nu door de ervaring van voetwassing. Cada esposa também sowieso tem assim mesmo coisa pa sua esposa mas assim mesmo com o esposo. Nu moet de echtgenoot hetzelfde doen als de echtgenoot. Juist, dus nam doos te lavan pia de quadro aqui. Samen wassen ze in deze scenario hun voeten. Juist. Pero segundo kunanta lava pia de outro, Maar nu ze bezig zijn om voeten van elkaar te wassen, que começa não te lavando? wat zijn ze nog meer aan het wassen? Na manan também, toch? Hun handen toch ook? Dus de contexto ina lava pia ina manso na man também dentro de água. Dus in dat opzicht hebben ze hun handen en voeten gewassen, want tijdens de voetwassing gaat hun hand ook in het water. Ok, agora, kita passa se ende bisa Steven a mim não quer se coque. Het weiger. Wat gebeurt er als iemand zegt, Steven, dit wil ik helemaal niet doen, ik weiger? Ok, laten we eens Juan 3:6 to Jesus. E pareja missie sai aqui. Laat Johannes, we pakken Johannes hoofdstuk 13, vers 6 tot en met 11. Ok, que da bisa miron. Wat zegt hij?
Vers. 6 te Jesus. 6 de Jesus. Ok. Así le llega cerca Simón Pedro. Mhm. Y Pedro dice, Señor, bota lava mi pia. Y Jesús contesta y dice, lo que me está así, vos no te comprende ahora, mas después lo voy a comprender. Mhm. Pedro dice, jamás lo voy a lavar mi pia. Jesús contesté, si mi no lavabo, vos no te imparti cumi. Simón Pedro dice, Señor, no me pia não só, mas também me manan e mi cabeça. Oh. E Jesus dice, es un cuabanha, mester lava pia só. Juist. A sombra está completamente limpi. E bolso está limpi, aunque no tur, a sombra estava ta sa, ta quem estava ta vai traicionar. Para motivo aquela visa, no ta bolso tur ta limpi. No, mire, que men, dan weer que men die si, mi no laga of mi no participa dingen saki. Dus als ik hier niet aan deelneem, Dan fica eu que mi no portin parte com Cristo tampoco. dat betekent dat ik ook geen deel kan nemen samen met Christus. Que me é pareja of é indivíduo, meester passa nela mano. Dus de echtpaar of de individu moet langs gaan om handen te wassen. Ok, pero um ende por mij bis pero mas se acaba. Maar iemand kan zeggen, ja, maar ik heb het al gedaan. Juist. Pero trove por ahasie, Maar nogmaals, het kan zijn dat je het al hebt gedaan, pero fuera de contexto. maar buiten context. Paso en nota tem unificação realmente pavo. Want het had geen waarlijke betekenis voor jou. Basie, paso tu rende tasie of iglesia but un dia pasie. Je hebt het gedaan omdat iedereen het heeft gedaan of de gemeente heeft een dag gesteld van we gaan het doen. Pensei não se. Daarom hebben we het gedaan. Pero ave Deus que musta nos kiko e que musta nos ave que tingo suceder realmente ne lava mano aqui. Maar God wil ons vandaag laten zien wat er werkelijk moet gebeuren bij het wasbak. Ok, abo waki é cita te bisa aqui não. Kijk wat de citaat zegt hier. E te bisa si mi no lavabo lo no tin parte comi. Deseado de todas las gentes. Wens der eeuwen zegt, als ik jou niet mag wassen, dan heb je geen deel met mij. Pedro, wa que aqui bom. Pedro a renunciar na su mesquico, orgulho e voluntad. Dus hier zegt hij duidelijk, Petrus heeft toegegeven aan zijn trots en zijn zelfwil, zijn egoïsme. Ok, dus de outra palavra, maneira se bisayera, é orgulho, é vet, me se guardo queimar no altar. Zoals we gisteren hebben gezegd, het vet, de trots, moet verbrand worden op het altaar. Maar mire, é passo não que Jesus está canaco, é pecador, é indivíduo of é pareja. Zie je de stappen die Jezus doorloopt met de zondaar, met de individu en de echtpaar? Met de bole bisa trove, Jesus é consejero maravilhoso. Ik zeg weer, Jezus is de wonderbaarlijke adviseur. E tá evangelho só por restaurar o matrimônio. En alleen de evangelie kan het huwelijk weer herstellen. Dat pensei maar bisa que tu respect que nenhum psicólogo, nenhum counselor e fogo não tem evangelho. En daarom heb ik gezegd met alle respect, geen psycholoog, geen psychiater daarbuiten. Juist, que não tem evangelho, como não pode restaurar nenhuma relação verdadeiramente. Die niet de evangelie heeft, hoe kan zo iemand dan een huwelijk waarlijk herstellen? Persoon de sali bij een problema. Want ze gaan direct naar het probleem. Cinco orgulho awardo kima. Zonder dat de trots verbrand wordt. Cinco ami awardo kima en rebeltar. Zonder dat de ik verbrand wordt op het altaar. E assim nos por avançar e mira nos condição realmente na lavamano. En anders zouden we daar bij het wasbak vooruitgang maken door onze toestand te herkennen. Maar mire, dat pensei, het evangelho só para nos solução. Daarom vandaag is de evangelie onze enige oplossing. Para resolver problemas na vida. Om problemen van het leven op te lossen. Ok, vamos ver dus orgulho e vontade me trabalho renunciar.
Dus trots en eigen wil moest worden opgeofferd. E debisa e no por a soportar a ideia de separar sumes for de Cristo. Hij kon de gedachte niet verdragen om zich te scheiden van Christus. De kong pa sombra e sei tava ta morto pe. Want dat zou de dood voor hem betekenen. Anterior Pedro di wak, no lava mi pia so, Toen zei Petrus, o Heere, was niet alleen mijn voeten, pero lava tame mi mangnang i mi cabez. maar was ook mijn handen en mijn hoofd. Maar mire, dus Pedro no por soportar wak, nos no por soportar de ta separar foi Cristo, de verdade? Wij kunnen het niet verdragen om gescheiden te zijn van Christus. Is het Zo- niet zo? Ja, es so Cristo ta vida e separar foi Cristo ta morto. Christus is leven, dus scheiden van Christus zou dood betekenen. Juist, laten we zo wakker seguinte cita aqui. Laten we naar de volgende citaat kijken. E da bisa estava da desejaco e mesmo acto palavra e separação. Dus hij had gewenst dat dezelfde daad dat dan scheiding had gebracht. E jaloezie e orgulho dinam coração. Dus zowel jaloezie en trots uit hun hart zou nemen. Essa que estava tem roupa mais consequência que lava supia de stof. Dit had zoveel meer gevolgen dan zijn stoffige voeten wassen. Juist. E com o espírito que não estava tinha tempo e nenhum dinam não estava a preparar para comunhão com Cristo. En met de geest die ze destijds hadden, niemand was bereid of klaar om in contact te zijn met Christus. Correto. Que men Deus que dona-nos espírito, maneira salmo da bisa. Zoals de psalm zegt, God wil ons een geest geven. David crea de mim coração novo, oh Deus. David zei, o Heere, schep een nieuwe hart in mij. E põe espírito recto de mim. En zet een rechtvaardige geest in mij. Tanto esposo como esposo me se receber de espírito aí. Zelfs dus zowel de man en de vrouw moeten ontvangen van diezelfde geest. Se não anda queda de mesma condição, não por avançar e worden salvar uiteindelijk. Anders blijven ze in dezelfde toestand, dan kunnen ze geen voortgang maken. En dan blijven ze waar ze staan. Juist. E você te conta também pessoal solteiro, hè? Dat telt ook voor de mensen die vrijgezel zijn. Tu rende tingo passa de santuário, sem exceção. Iedereen moet door het heiligdom, er is geen uitzondering. Ok, wat que te sigue visa, não me te skip party, não coração meste ser limpia. Hun harten moeten gereinigd worden. Orgulho e egoísmo te cria desacuerdo e ódio. Trots en egoïsme, die zal oneenigheid brengen. Juist. Então te sigue visa, ok, e ódio, pero Jesus alaba tur esa que dori lava nampia. Oneenigheid en haat. Maar Jezus heeft dit allemaal weggewassen door hun voeten te wassen. Wat que visa, cambio de sentimento a tu malogao. Er was een verandering van gevoelens op dat moment. E ora com Jesus mirando nangao. En toen Jezus naar hen keek, Wat que sabe ho? E di boso ta limpi a worta tem união de coração, amor pa outro. Bonita. Jezus zei, jullie zijn schoon. En nu was er samenhorigheid van hart en liefde voor elkaar. Bawa di kong nos no po skip e lavamano. Maar zie je nu waarom het wasbak niet kunnen overslaan? E não simplesmente lavapia, gis pa lavapia. En niet alleen voeten wassen om voeten te wassen. Pero ne altar, no sorry, na el lavamano Dios que quebra eigenlijk tur orgulho, tur jaloezie, tur e ame Dios que quebra nang. Maar bij het wassen ook wil God alle egoïsme, alle trots, al het eigen gecentreerde gevoelens wil hij afbreken. E renovar nos mente e pon un espírito recto de nós. En onze gedachten vernieuwen en een rechtvaardige geest in ons plaatsen. Wat de PC menos avisa foi começo de seminário aqui. Daarom hebben we vanaf het begin van deze seminar gezegd. Wat de hopi divórcio ting e também tu e mais também bem. Er nemen heel veel scheidingen plaats en er zullen veel meer komen. So esposo e esposa não tá willing para sacrificar e ami. Want man en vrouw zijn niet gewillig om hun ik op te offeren. E também hopi divórcio também cai entre
individuo paku Cristo tambe. En er zullen ook heel veel scheidingen plaatsvinden tussen een individu en Christus. No paso Cristo da divorciar fe nos. Niet omdat Christus van ons scheidt, Ta paso ma nos ta divorciar foi je, ta nos ta hala foi je. maar omdat wij van hem scheiden. Wij scheiden onszelf van Christus. Wake te sigi bisa. Kijk wat hij verder zegt. E de bisa wo nang abira humilde e kiko mas sinjabel. Ze waren nederig geworden en stonden open om te leren. Na onda, nella bamano. Waar? Bij het wasbak. Ja, es que men Dios se tiene un kibre eisi. Dus God moest het ijs breken, Pa awore po forma nang den su imagen y semejanza. Que bonito, ¿no verdad? zodat hij ze kon vormen naar zijn evenbeeld. Juist, wo e po avanzar que parejo, ¿no verdad? Nu kan hij verder gaan met de echtpaar. Paso awo e pare esposo, no te bisa si, pero ta esposa ko badunami Dios. Nou, nu gaat u niet zeggen, nee heren, het is die vrouw die je me hebt gegeven. Esposa ta met de stopi disco di bisa, no, e amo te sake, e amo te sayen que tende ta kiko. En de vrouw zou dan ook ophouden met haar man te beschuldigen van hij doet dit, hij doet dat. Awo et esposo y esposa ta humilde, wo naba fria. Nu zijn de man en vrouw zijn nederig, ze zijn nu heel zachtmoedig. Awo es su esposinha nang awo di su caminda. Nu kan Jezus ze leren van zijn weg. Waka wo, pero et bisa excepto Judas. Maar het staat behalve Judas. Di kon wak ami of abo por representar Judas awe. En vandaag kunnen jij of ik ook een Judas zijn. Cuando se llega, tiene altar, tiene el lavamano Dat we ons bevinden of we komen tot het wasbak. y no está bira bij. Sin lava, sin participar de experiencia aquí con Cristo. En we keren terug zonder deel te nemen in deze ervaring met Christus. So carabo, ne lavamano, Dios que pone un espíritu recto de vo. ¿De verdad? Want vergeet niet, in een wasbak wil Christus een rechtvaardige geest in jou zetten. Pero si vos no estás dispuesto para bajar, humillar vos mes, Maar als je niet gewillig bent om nederig op te stellen, mescos que Judas abira bij en un espíritu malo dentro. net als hoe Judas die was weggelopen en een slechte geest over zich heen kreeg, Assim na esposo y esposa nang of individuo nang ku bira bij. en zo zal het zijn met individuen die weglopen, Tá em espírito de inimigo de nang. Empanha outro. zal de geest van de vijand in zich krijgen. Het kan niet anders. E onde nalo termina pa fo de santuário. En waar zullen ze eindigen? Buiten bij het heiligdom, buiten het heiligdom. E na no salva de quadro aí. En in die situatie kunnen ze niet gered worden. Ok, laat me just quatro weer pa highlight. Nee, vamos nem com a bula vai. Vamos quatro weer pa highlight. Dus, het is seguro a woord dat tem união de coração. Amor pa outro. Tremendo. Nu was er eenigheid. Nu hadden ze liefde voor elkaar. Juist, precisamos saber se adelantar o evangelho sota, Cristo sopo ajuda-nos. We hebben vanaf het begin gezegd, het evangelie alleen Christus kan ons helpen. Juist. Dus awo é pareja da limpia, de verdade? Dus nu is de echtbaar schoon van hart. Juist, awo Deus pocinha, não awo. Não tá Nu claro kan God pocinha. hun leren. Ze zijn Ok. open om te leren. Pero wak, não solamente sei, Maar niet alleen dat, pa sombra e nang na el lavamano, maar daar bij het wasbak, dorku é amor awor, la mi bole poner trove, dorku é amor awor na unewo. maar door de liefde zijn ze nu één geworden. E nang amor pa outro a revivar na el lavamano. En hun liefde voor elkaar herleeft weer bij het wasbak. Ok, dus nang prome amor a bimbeko als het ware. Hun eerste liefde is teruggekomen als het ware. Dus aqui é pareja da direita back nan voto, nan da renovar nan voto matrimonial. Dus hier vernieuwen ze hun huwelijksbeloftes. Mesmo coisa que o indivíduo tá quando você trove renovar seu pacto com Deus. Net als een individu die zijn verbond met God vernieuwt.
E a wo é claro a wo para obedecer Senhor atamiaki. Lo que vo palavra bisa mitasi. Nu is hij klaar. Nu zegt hij van Heer, hier ben ik ben klaar. Wat uw woord zegt, dat doe ik. Oké, o waka wo, não sumira nada ainda. Não sumira nada ainda. We gaan nu verder kijken. Oké, waar we pantalla, dat bisa hende homem e hende mulher. Mannen en vrouwen. Na começamento de vida matrimonial. Aan het begin van het huwelijksleven Meester dedicana mes atrobe na Deus. moeten zichzelf weer overgeven aan God. Para de comba, so sem Cristo, we não pode avançar. Waarom? Omdat zonder Christus kan je geen vooruitgang maken. Karabo e dos nang abira uno, de berat? Twee mensen zijn één geworden. Para trobe e individualidade take to by si. Maar je bent nog steeds twee aparte individuen. Pasoma e wakta hombo e mulher. Want het is man en vrouw. Nang nota mesmo gos. Ze zijn niet hetzelfde. Nang tin diferente pensamento. Ze hebben verschillende gedachten. Pero nang tin ko join que pensamento diferente na e. Maar ze moeten met die verschillende gedachten samenkomen in één worden. E bira pensamento, de mente. Het moet één gedachte worden, één denkwijze. Nota turbelo wat het de acordo com o outro. Je zal niet altijd eens zijn met elkaar. Pero trove ta Cristo de sungo ta conectar você com o outro. É verdade? Maar Christus is degene die deze twee mensen samen bij elkaar brengt. Você recebe conversão de novo para o ante coi. Daarom moet er een nieuwe bekering plaatsvinden. Se é isso para suportar, é net diferente voor mij. Suportar. Zodat je het kan verdragen van, hé, die persoon is anders dan ik. Wat tenho humilhar, tenho Picasso. Je moet je nederig opstellen, er zijn heel veel zaken. De outra palavra, a worpo sampo bai bom om com outro para sombra, Cristo a transformar-me. Want nu kan je beter met elkaar omgaan, want Christus heeft mij veranderd, hij heeft me getransformeerd. Oké, hoop je ja essa aqui nota soso de, PC tem problema. Vaak gebeurt dit niet en dat creëert problemen. De bisa que screenshot dessa aqui para botinha. Maak screenshot van dit scherm en dan heb je het. Oké, de bico promeco e pareja bem toma consejo, ja não tem fecha acaba. Veel. Vaak is het zo dat voordat echtparen of iemand die in een relatie zit, voordat ze trouwen, hebben ze al of advies komen nemen, hebben ze al een datum geprikt. Juist, pensei maar boter we screen para poner de quadro net de sala. Ik heb het op een scherm gezet zodat je het mooi kan een foto maken en in jouw woonkamer kan ophangen. Tour is nango de pensar in casa. Voor een ieder die gedachten heeft om te trouwen. Zo hoop je bij een bolo te bestellen bolo gaba. Vaak hebben ze de taart al besteld. Chimisa worden die besteld voor AliExpress gaba. Dat ben je in de bouw gaba. Ja. Een trouwjurk is al besteld bij AliExpress en die is onderweg. Veertje de pone gaba naar gemeentehuis. Datum is al geprikt en gesteld bij de gemeentehuis. En toen we oren aan gaba die als je toere kon hij, en we dan gebint om counseling. Nadat ze dat alles hebben gedaan, nu willen ze advies komen vragen. Maar eigenlijk toch gewoon tip, wat in kopie type zo, ja, wat toen mijn decisie gaba. Eigenlijk kom je alleen een advies vragen, want je hebt alles al gedaan. En je hebt een beslissing genomen. Juist, que men anke hende nota pabo, ja, wat toen mijn decisie die kassa kon niet toch. Dus ook al is die persoon niet voor jou, je hebt al de beslissing genomen om met die persoon te gaan trouwen. Maar mire, hoe importante tapa consultar com o evangelho pro me, com Cristo pro me. Hoe belangrijk is het om advies te nemen en met God in overleg te gaan? Juist, pas zo waak, nós também mira romantiek, nós também avançar, dingen thema dan. We gaan kijken hoe verder we in deze thema gaan. Juist, nós também mira euro die conta importante parte aqui. Dan gaan we zien hoe belangrijk dit gedeelte eigenlijk is. Wat Dios mi romano escucha bom. Broers en zusters, luister goed. God. Dios que spar nos de quantidade de problema.
God wil ons sparen van zoveel problemen. Hoe ben ons te pura pa casa? Misa? Vaak zijn we zo gehaast om te trouwen. Nos que bula dre, nos ti medi, nos que casa li pa outro ende que ende bai kune. We willen vaak heel snel trouwen, zodat iemand anders die persoon niet wegneemt of ja, van je wegneemt. Ja, escuchame bom. Es sungu Dios tim pavo, no? Ta e Dios tim pavo, en bai lagavo, no? Degene die God voor jou heeft, het maakt niet uit, die persoon gaat nergens naartoe. Ja, en we zou wat in mij kuri bij, we zou wat in mij studie voor bin back en niet ik het bij, zit hij niet de pavo. Je kan zelfs naar het buitenland gaan studeren en terugkomen. Als die persoon voor jou is, dan zal die er nog zijn. Ja, is correcto. Maar net is een sopi pura, dat zal je salu miruana stima. Daarom zeggen ze, als je soep heel snel maakt, dan is het zout aan het einde. Ja, is oké. Oké, zak een screenshot, je zak je dan mee. Maak hier ook een screenshot van. Promeco matrimonio me setin kiko, reconsagración. Voor het huwelijk moet je jezelf weer toewijden. Juist. Com Dios, na primeiro lugar. Met God in eerste instantie. Ok, dus ele me se passa de experiência de santuário individualmente. Dus ieder moet door de ervaring van de heiligdom als individu gaan. Juist. Panang porta recto com Deus, correcto com Deus, entregar a Deus. Zodat hun relatie met God goed is, dat het tussen hem en haar of tussen hem en God goed zit. Ja, especialmente ora com não tem problema matrimonial. En wanneer ze dan huwelijksproblemen hebben. Ze escucha bom, problema lobbying, preba lobbying, want escape. Luister goed, problemen zijn onvermijdelijk. Problemen zullen komen. Want escape. Daar kom je niet onderuit. Wacht, denk atromite vole visa trobe. Denk novela no se mira sempre que costa great, costa net. We zien altijd in de soapseries dat alles mooi is en het wordt mooi getekend. Vida machadushi, men, nenhum problema se amor de telenovela. Mooi leven, geweldige liefde, dat is het leven van telenovela, soapseries. Yes. Ja, pero de realidade é outro. Vamos se pôr one canela. In realiteit is het heel anders. Je moet kunnen tegen de vuur en de druk. Ok, dus door que pareja wordt een experiência com Cristo individualmente. Doordat de echtpaar een ervaring heeft met God als individu. Não sa awo ora problema bin com dilke situação. Zij weten dan wanneer er problemen aan hun deur klopt, hoe ze ermee om moeten gaan. Juist, não é saco eita, ding através de santuário, nós por reconciliar com o outro e com Deus back. Zij moeten weten dat door middel van het heiligdom en de stappen, dat we dan weer onze relatie met onze echtpaar en God kunnen herstellen. Oké, laten we zwaar beschrijven een bonita cita in Adventist Home. Laten we kijken naar een mooie citaat. Oké, dat is laga mayor nang hasi un promes solemne na Dios. Laten de ouders een hele toegewijde belofte maken aan God. Kende nang awota professa di stima y obedecer. Wie zij zeggen dat ze lief hebben en die ze gehoorzamen. Cupa su gracia nang lota den acuerdo, na nota den desacuerdo con otro. Dat ze door zijn genade niet in oneenigheid zullen zijn met elkaar. Sino que nang lo manifesta den na mes vida. Maar dat ze in hun eigen leven. Oké? Y temperamento, espíritu, que nang kepa na yunang aprecia. De geest en het temperament zullen hebben in hun leven die ze willen dat hun kinderen ook zullen overnemen. Juist. Maar mire cita aqui como bonita tá? Zie je hoe mooi deze citaat is? Pero eta si nos responsabel mi humano estima. Maar het maakt ons verantwoordelijk, broers en zusters. Paso di kong yunang te wakri ba na mayor non, de berat? Want de kinderen kijken naar hun ouders, waar of niet? Wak, hoop je biano sa culpabel, no sa peka contra Dios peconai. Vaak zijn we schuldig en dan zondigen we tegen God als het om zulke dingen gaat. Paso nos no tabata un ejemplo pa nos yunang. Want we waren geen voorbeelden voor onze kinderen. Pese ave Dios te bisa ne pareja.
Daarom zegt God vandaag naar de echtpaar para nós fazer promessa solemne a Deus. dat we echt een toegewijde belofte moeten doen aan God. Que nós está se turnos best como esposo e esposa. Dat we al onze best doen als echtgenoot en echtgenote. O que te visa? Para nós não ter em desacordo com o outro, amor. Dat we niet in oneenigheid zullen zijn met elkaar. Mas agora me wak e koge mi romano stima. Als ik naar dit kijk, broeders en zusters, Mi te miro ambo como me po separar matrimônio for de santuário. Então vai. en dan kijk ik van hoe kan ik dan het huwelijk scheiden van het heiligdom? Dat gaat niet. Se as pessoas em matrimônio tem um co sério de vista de Deus, não tem co concutar mais ou menos, ah? Want het huwelijk is heel belangrijk in de ogen van God. Het is niet van iets, je doet maar, we zien wel. Não tem co nem baguste muito maguste guy, that's it, não tem coi. Het is ook niet van, oh, ik vond het meisje leuk en ik vond die jongen leuk. Dat is het niet. Wat que te visa nossa voz? Escuta. Kijk wat hij zegt. Para um compreendimento correto, você não tem compreendimento correto op via. Om een goede begrip te krijgen van het huwelijk, want vaak hebben we dat niet. Ele diz enquanto relação matrimonial é um trabalho de vida largo. Het is een levenswerk. Ele diz não com caso, escuta, bom, não solteiro. Luister de mensen die vrijgesteld zijn. Ora bo casa bota dentro school voor die qual nunca no bo grado de vida aqui. Op het moment dat je trouwt, betreed je een school waar je nooit van zal slagen of een diploma zal krijgen. Man, de que Deus vai scaf bo karakter com mi karakter de matrimônio. Broers en zusters, in die huwelijk zal God jouw karakter bijschaven of veranderen. Você ora amo ta cansa bo cabeça, no quero, no vai que se caindo no. Dus wanneer je man je hoofd moe maakt, ga niet klagen bij anderen. Dice Senhor, ajuda-me transformar-me de vida que eu. En dan moet je zeggen, Heere, help mij. Verander mij, transformeer mij in dit leven. Mesmo cospe ambu não, no que é mulher que tá cansa, é mulher tá zero, é mulher tá kiko, não, não. É coisa les para bo transformar a vida. En ook voor de mannen, niet zeuren van de vrouw doet dit, ze doet dit niet. Nee, het is een les voor jou om te transformeren in jouw leven. Is nango da casa sa. Degenen die getrouwd zijn, weten het. Is nango da bij casa preparado. Degenen die gaan trouwen, bereid je voor. Mas se bom que cambia, se bom no que para Deus caf bo vida, anterior no casa. Als je niet wil veranderen of dat God dingen verandert in jouw leven, trouw niet. Mios wax, se bom no te willing pa baja, quero solteiro. Als je niet gewillig bent om nederig op te stellen, blijf vrijgezel. Zodat de matrimônio Deus vai escavo, do é no. Want in dat huwelijk zal God je bijschaven. Pero wax, se você dois de acordo em Cristo Jesus. Maar als jullie samen zijn, in eenigheid zijn in Christus, Het vira douche. Het vira comachê douche, ben. dan wordt het iets geweldigs, het wordt heerlijk. Anterior het vale la pena casa verde. En dan is het waarlijk de moeite waard om te trouwen. Laat me nou een tip. Dus om niet te meer horen daarbij, maar ik nou een tip. Ik wil je een tip geven. Wak. Nós também studia de lessen goed bem. Wij gaan studeren de lessen die komen. Qual é o propósito de matrimônio em realidade? Wat eigenlijk de werkelijke doel is van het huwelijk. E não te coco nós tá sinha hopi biago nós tá tendi fona. Het is niet vaak hetgene wat we horen of van buiten geleerd worden. Então simplesmente sentimento, braçamento, seks. Het is niet alleen een kussen, laten we zeggen omhelzen, seks of het intieme gedeelte. Coisa muito mais profunda que o sunchi, que o sexo que conai. Het is veel dieper dan kussen of seks. Oké, dus nós também para ver tudo aqui plain, nós também make it plain. We gaan dit alles gewoon open bespreken, we gaan er open over praten. Ja, is hoop je bij kon ik het weer taboe, nós não tem que assim papel nang heen dat ik dat een problema. Vaak wordt dit taboe, willen mensen er niet over praten en dan blijven ze in problemen. We zijn ons bij hebben, kon ik gewoon manier aan ta, nós também papier. Daarom gaan we er gewoon over praten zoals het is. Oké, laten we lezen zaken. Nós vamos tempo da Bahia. Que de visa? De visa algum lo visa. Als de tijd gaat.
Algún lo visa, pero después que nos pasa a experiencia de lavamano. Ga maar verder. Oké, oké. Nos lo queda con problema nan, que nos me se deal con e. Sommigen zullen zeggen, na onze ervaring bij het wasbad, zullen we nog steeds onze problemen behouden, waar we toch mee moeten kampen. Juist, pero si nos waken na experiencia como individuo que ora nos binnen Cristo y nos bautiza y nos worden justifica. Als we toch kijken naar onze ervaring als een individu, samen met Christus zijn gekomen, gedoopt, en we zijn toch gerechtvaardigd. Juist, wacht, laat me poner de forma aqui. Laat me het zo stellen. Wa ora nos a passa na experiência de lavamano. Dus op het moment dat we de ervaring hebben gehad bij het wasbad, Esse não significa que nós está clacava, nós está alcançava. betekent niet dat we klaar zijn en dat we het al hebben bereikt. Então, die com santificação de vida largo in Cristo Jesus. Want heiligmaking is een levenslang werk in Christus. En não te trabalho de dia. Het is niet een werk van een dag. Você Pablo bisa a mim te morrer diariamente, todo dia. En daarom zegt Paulus, ik sterf dagelijks, elke dag weer. Então, die com hopi parejo lo bisa, pero não se llega a lava mano. Maar vele echtparen zullen zeggen, maar we zijn tot het wasbak gekomen. E hombo a renovar seu pacto comigo. Een man heeft zijn, laten we zeggen, zijn verbond met mij vernieuwd. E mulher também a renovar seu pacto comigo. En de vrouw heeft ook haar verbond met mij vernieuwd. Pero toch depois se coi hombo volver se comigo não te gusta. Maar toch heeft hij weer gedaan wat ik niet leuk vind. Of e mulher te pole cansa minha cabeça. Of die vrouw die zeurt weer, die maakt mijn hoofd moe. Pero compreender, é trabalho de santificação de vida largo. Maar begrijp, het werk van heiligmaking is een levenslang werk. Que men coisa não por so de, Dus dingen kunnen gebeuren depois de experiência de lavamano. na de ervaring van het wasbak. Você amigo, depois de aceitar Cristo, ainda tem coisas que Deus tem que trazer conosco. Sim, tem que trazer conosco. Want er zijn ook dingen zoals jij en ik, waar Jezus nog aan moet werken of veranderen in ons. Depois de aceitar Cristo. Nadat we Christus geaccepteerd hebben. Que men se bom mês tem que direita ainda, como você quer que rende, tampouco tem que direita. Als we jezelf dingen hebt die eigenlijk veranderd moeten worden, hoezo verwacht je dat een ander dat niet heeft? Ok, dus nós temos que compreender que tá hecho com nós responder na outra hora problema bem. Dus wij moeten begrijpen hoe we erop moeten reageren naar elkaar toe wanneer er problemen eigenlijk Juist, aan dus, onze deur kloppen. Juist, dus het problema não é codi mais grande. Dus het probleem is niet het grootste of waar het aan ligt. Dat é forma nós responder ora que problema apresentar. Maar het is het vorm hoe we antwoorden of reageren wanneer het probleem daar is. Juist, é de cos, nada outro. Dat is het enige, niks anders. Então nós também, corbo, mas nós deal com a era. Zoals we gisteren ermee zijn omgegaan of hebben uitgelegd. Juist, wanneer ze bisa trove, ik was al even in mente, met een bisuko. Wanneer ze deal com a era, ok. Dus het probleem, not het probleem, maar sino het probleem is meer como een prueba, te koi met een visa. Maar het probleem is geen probleem meer, maar het is meer een uitdaging of Juist. Een uitdaging op dat moment. Juist, não problemas. Dus de outra palavra is geen probleem. Juist, é santuário te sinha não senhora aí. Het heiligdom leert ons dan. Na cada parte nos me separa quieto e assim een auto-examinação. Dat we bij elk gedeelte stil moeten staan en we moeten zelfreflectie doen om te kijken hoe het gaat. Juist, dus nós kan chegar no altar de sacrifício, nós kunnen break, examinar nos mes. En we komen bij de altaar waar een brandoffer is gedaan. We nemen een pauze en we moeten onszelf onderzoeken, kijken wat er is. E pareja a marcha bijna ne lavamano, het kun break, examinar nos mes. Een echtpaar komt bij het wasbak, die neemt een pauze, die staat daar
die doet zelfreflectie en ook onderzoek om te kijken waar staan we. Dus ding in matrimonio meseting examinación propio cada vez. Dus in het huwelijk moet er elke keer zelfonderzoek en reflectie zijn. Juist, ok? We sombra en matrimonio ta un school die qual nunca nos logrado. Omdat het huwelijk is iets dat we nooit van zullen, ja, we zullen nooit een diploma krijgen, we zullen nooit slagen. Ok, sowieso, ora que meeting terminar Jennifer, we te mandame un señal dingen app. Bom? Wanneer ik moet eindigen, Jenny, geef je me een signaal alsjeblieft. Ok, waar riba screen o? Kijk op het scherm. Edvisa, por cuidadoso is sabico en matrimonio a tu lugar. Hoe voorzichtig of wijs wij ook een beslissing nemen om te trouwen. Escucha bom, poco pareja, Maar weinig echtparen of koppels ta completamente uni ora e ceremonia de matrimonio tu lugar. zijn eigenlijk waarlijk verenigd wanneer de huwelijksceremonie plaatsvindt. Escucha bom o. E unión verdadero de e pareja de matrimonio De waarlijke verbintenis van deze twee in het huwelijk ta e obra de e añanan venidero. zijn de werken van de jaren daarna. We say mes den comienzo ta masha come ta luna de miel, flor, tu kota miel. In het begin is het allemaal is het huwelijksreis, is het de witte broodsweken, alles is mooi. Wat een mira nang mantene ta kana den punda otra banda den Amsterdam bij shop mantene. Je ziet ze hand in hand lopen in Punda of Optroband of Curaçao in Amsterdam winkelen, hand in hand. Dus we de mira nang kana unto sing mantene. Daarna zie je ze samenlopen, maar ze houden elkaars handen niet vast. Dus we de mira ambu so ta kana wo. Daarna zie je de man alleen lopen. Quando muda so se de miro man ta PC e obra ta di añanan venidero e dengo te bij worden formaat transforma. Maar dat is het moment. In dat soort situaties word je gevormd en je karakter verandert. Met de keren wakkie, miro man Vicky, Argelius die op je en die zei, la, ik penso do be pro me vi casa. Nu zullen veel mensen wel zeggen van nou, ik denk al 2 keer voordat ik ga trouwen. Mite bij skoe e gai mas pa sombra et in brasa diki. Ik zou die man niet meer kiezen simpelweg omdat hij gespierde armen heeft. Unta pa sombra mucho met in corpi gitara mite bij skoe. Niet omdat het meisje een heel mooi lichaam heeft, kies ik haar. Wat zeg je Nandi? Weet je wat ze zeggen? Nandi, ora ku boinke mucho corpi gitara de bocas. Als je dat meisje met een mooi lichaam in jouw huis hebt. Nandi, ora que gitara começa toca de bocas, wat zeg quanto ding. Wanneer het gitaar aan het spelen is in het huis, dan weet je hoe laat het is. Ora que brasa diki sabo butaba un canto wisabo di nadi bisa, wat zeg quanto ding. Wanneer die gespierde armen jou pakken en aan de kant zeggen je hebt niks te bepalen hier, dan weet je hoe laat het is. Pese mes Dios bisa, ora começa a scoerei. Daarom zei God, toen er een koning gekozen moest worden. E di wak, Dios no te wak apariencia, sino corazón. Hij zegt, God kijkt niet naar het uiterlijk, hij kijkt naar het hart. Hobenang irumanang online, no wak apariencia, wak corazón. Jongeren, broers en zusters online, kijk alsjeblieft niet naar het uiterlijk, kijk naar het hart. Apariencia te ganha. Jawel, sim. En laat Christus naar het hart kijken, zegt broeder Eugenius. Você aparece, você biano, lá me disse bisa sai pro me que não chega na terminação. Ik zal dit vertellen voordat we sluiten. Você vai aqui tá bom para nós samen romano estima. Maar dit is belangrijk dat we weten, geliefde broers en zusters. Bia, maar conhece muito me. Ik heb een meisje leren kennen. Neatje moet je weken met delega, neatje bonita, slang, barrica plat. Mooi meisje, slank, platte buik. Después maar perder vista met je dan si mire. Ik was contact met haar kwijt, jarenlang niet gezien. Pero maar que de corda su cara maneta awe. Maar ik kon me haar gezicht herinneren zoals het vandaag was. Después llega tempo, después tempo passa, dia maar baite maar convertite, maar vira ventista, goed reconai. Tijd was voorbij, ik was zelfs bekeerd, ik werd adventist.
Dus we maar bij een cel, kemeng die bijbelstudie, toen met de Sintainang. Ik was naar de cel gegaan voor bijbelstudie en ik zat daar. En toen, moet je me abini, komen visita. En dat meisje was gekomen als bezoeker. En toen met de Sintainang, de tende, Chicho da predica. En terwijl ik daar zat en Chicho ging preken. En toen met de bisper, ik kare die moet je me te conosci. En ik dacht bij mezelf, haar gezicht komt me zo bekend voor. Pero, ta e otro. Maar is zij het of is het iemand anders? Min por reconocer más chavos, body te otro. Ik kon haar niet herkennen omdat haar lichaam helemaal anders was. Pero su cara vira bol, no? Pero ta su cara. Haar gezicht was boller geworden, maar het was haar gezicht. Dus bij ora que ko acaba, maar que la duda. Toen het afgelopen was, ik bleef twijfelen. Dus me digo sala, me tomo un courage, puntre kuta eta tali talende. Ik dacht, weet je wat, ik neem gewoon de moed, ik ga haar gewoon vragen of zij die en die is. Dus me digo me digo bonta cara, tal tempo. E di si. En ze zei ja, ik ben het. En ik vroeg haar, kan je die en die tijd nog herinneren? En por acordame, no acordame se tempo met a cana, dan ook met de rolstoel. Ze kon niet herinneren wie ik was, want destijds liep ik en toen was ik in een rolstoel. Pero lá em Bissau, cambio completo, romano. Maar ik kan je zeggen, broers en zusters, een hele andere transformatie. Que men, si é tempo e portalo uma vez si. Dus als ik voor in die tijd ja had gezegd, Quizás eu rei uma vez no. zou ik op dat moment nee hebben gezegd. Paso e gente su aparência ta cambia, mi romano, stima. Want mensen, hun uiterlijk, hun fysieke staat, het verandert. Pero si é tempo loma wak no su aparência, sino su coração. Maar als ik in die tijd niet naar haar uiterlijk had gekeken, maar naar haar hart. Ora go loma bole tope, loma bise si tambe. Als ik haar weer zou tegenkomen, zou ik haar weer ja hebben gezegd. Wake? Zie je dat? We zijn ons koe pa loco, romano. Kon ik de serio? Daarom kies niet zomaar, het is een serieus iets. Ok, lá em Waka, revisa, pues a Woku e pareja acaba de renovar el voto matrimonial. Dus nu dat de echtpaar dan een huwelijksvoorwaarden hebben vernieuwd. Juist, na el labamano, orguna acaba de mirar na mes dingen spil. Bij de wasbak, waardoor ze hun eigen reflectie in de spiegel hebben gezien. Nang lo mester avançado pa e siguiente parte que te sigue. Zij moeten nu verder gaan naar de volgende stap. Dus die konos tinko sigue el lamchi onder kue bai. Want we moeten de lamp volgen overal waar hij gaat. Juist. Dus de otra palabra eri nos tinko sigue es sanger y es sacerdote. Onde te bayendo. Dus we moeten gaan achter de priester en het bloed. Waar gaat hij? Lago nos bawak onde te bayo. Nos tinko baile maar Laten we kijken waar hij naartoe gaat. De tijd gaat hard. Oké, laten we eens zeggen toch. Onde es sacerdote a seguir bai. Waar is de priester naartoe gegaan? Je te bisabo laten we Levitico 24, 4-7. Laten we Leviticus 24 pakken, vers 4 tot en met 7. Dale pa miro margenis, wat aí? De Levítico 24, juist, 4-7. Levítico 24. Depois aqui. Agora bom, sa? 7. Juist, onde te canando daarbij. Ok. Palavra de Deus te bisa nos. E mestre percurá pa el lampinang riba e candela de ouro, e candela de ouro puro delante do Senhor continuamente. E ora ei, bom mestre coe harinha fini e horna 12 pan buscuchi cune. Ok. Mestre ting 2/10 parte de efa de cada pan buscuchi. E bom mestre pone nan den 2 carreda. 6 de cada carreda riba mesa de ouro puro delante do Senhor. E pone essência puro riba cada carreda para eta porção de comemoração para o pão, uma ofrenda de candela na Senhor. Amém.
Amén. Ok, Hebreo 10:2, Romanos pues que bien se después. Ok? Hebreeën 10:12 kunnen jullie opschrijven en laten lezen. Juist. Oké, we zijn ons 10 bij rond af. Ahora. We moeten afronden. Dus na onder problemen aan de worden die tackelen we. Dus waar worden de problemen getackeld? Na e mesa di pan. Aan de tafel van de offerbroden. Kuting just dos pan. 6 na cada banda. Het zijn 12 broden, 6 aan elke kant. We zullen die kong awono sabira humilde y Dios posinha nosa wo. Want nu worden we nederig en kan God ons leren. We zullen onze experiencia el altar de sacrificio y el lavamano wo. Want we hebben het wasbak ervaren en de altaar van de offers. Y awono voorbij stage 3. El lavamano. En nu kunnen we- mesa di pan. Nu kunnen we naar fase 3 gaan en dat is de brodentafel. Juist, awono se bij waka wo. Oké? Nu gaan we kijken. Banco mina 2 Timoteo 3:6 Laten we- ku 17. Laten we gaan naar 2 Timotheus 3, 16 en 17. Juist. Pan wake de bismiro man stima. Los pan. Kijken wat ze zeggen. Wat er Dos, zeggen. 2 Timoteo 3, Yes. Wake die beschreen. 16 e 17. Juist. Toda escritura está inspirada por Dios y está útil para enseñanza, para reprendimiento, Yes. para corrección, para educar de justicia, para gente de Dios, por estar perfecto, equipar para tu bom obra. Maar mira wo, que mandi el lavamano ta simikiko, gente que Dios por sinha wo. Dus ele Dus kibrami. want het wasbak maakt mij iemand die God kan leren, want hij heeft me gebroken. Juist. Awaki e coração que tava da di pedra e ku kopig, no que tende. Dus die hart die koppig was, een harde hart. Sa e hombo no ta mira su fallo nang. Want de man ziet zijn tekortkomingen niet. E mo we tampouco ta mira DJ. En de vrouw ziet die van haar ook niet. Pero wo Dios se cambia coração de pedra si coração de carne. God heeft het hart van steen weggehaald en een hart van vlees gezet. Ok, então yori awo e palavra de Deus para começar assim, tanto homem e mulher como e indivíduo. Dus God kan nu het hart van de man, de vrouw en de individu beginnen te leren. Awo e para aceitar repreendimento voor de Deus. Nu kan hij dan betuchting van God dan accepteren. Awo e para worden corrigir, awo e aceitar correção. Nu kan hij gecorrigeerd worden en het ook accepteren. Awo e para permitir e palavra de Deus eduqueu. Nu kan hij toestaan dat het woord van God hem opleidt. Não solamente den kikokuta, pero den justicia. Niet in zomaar iets, maar in gerechtigheid. E segundo e te permitir e pan cambie sua vida. En terwijl hij het brood zijn leven laat veranderen, E para vir gente perfecto den vista de Deus. kan hij een perfecte persoon worden in de aangezicht van God. Então, o Deus por equipar e pareja of e indivíduo com bom obra não, tur bom obra não. Nu kan God dan eigenlijk die persoon alle goede daden of in zich zetten of laten doen. Juist. Bang Hebreu 4:2 rapidamente, meu irmão. We gaan naar Hebreeën 4 vers 12. Ok. Vamos aqui de visionos. ¿Te avisa? Ja. Mas hombre, palabra de Dios está vivo y activo y más scherp que cualquier espada de dos filos y está penetrada en la división Ok. de alma y espíritu y discernir y tutti. Y está capaz para usar pensamiento y intención de corazón. Juist. Maar mire, que me wakte e evangelho, ato me te bole vi se trove, te evangelho só por se saki. Alleen de evangelie kan dit doen. E pang de Deus posie, pang de vida com Cristo. Het brood des levens dat Christus is, alleen hij kan dat doen. Pensei me te bole vi se trove, si e moe of e homo te de condition. Dus Tuin. daarom zeg ik weer, als de man of vrouw zich in een positie bevindt, No cansa boca bes bringa com isso e não te compreende toch. ga niet de moeite doen om die persoon te overtuigen of veranderen, want No die bij begrijpt het pleit, toch niet. no bij pleiten, no bij discutir, e coi não te ajuda toch.
Ga geen ruzie maken, ga geen discussie voeren, want dat helpt toch niet. Reza pe hombo of reza pe moe. So dat maakt dat Dios zo po Juda. Bid voor de man of bid voor de vrouw, want alleen God kan helpen. So wat tinko je benen mesa di pang. So enang ting alimento pe pabo esposo esposa. Je moet hem naar de broodtafel brengen, want daar is er voedsel voor je echtgenoot of je echtgenoot. Amere e palavra de Dios tinko worden bri. Teta bij guia, teta bij sinha. Het woord van God moet geopend worden. Die zal ons onderrichten, die zal ons helpen. Você deve dizer, é Bíblia e ativo, é palavra é ativo, é paraqueto, é morto. Want hij zegt het is levend en actief, het is niet dood, het staat niet stil. Wak, em besi pleita habe palavra, so teta corta drenta de mocasa, su coração. In plaats van ruzie maken of discussiëren, open het woord van God, want dat is hetgene dat zijn of haar hart zal doordringen. É palavra tá capaz para usar, não abo? É palavra tá capaz para usar, é intenção, pensamento na coração. Het woord is in staat om te oordelen, niet jij. Juist, que mende, agora. Dus nu. Oké, laat me bij rond af que saki, né? Me também será que saki. Ik zal met dit afsluiten. E também se bo wak bom, no tem nenhum momento que e pang not arriba mesa. Als je goed kijkt, er is geen één moment dat er geen brood op de tafel ligt. Então, sabe que musa nós que sempre vai nos tem a palavra que te dona nos consejo. En dit representeert of staat voor het feit dat het woord is er wordt ons altijd advies gegeven. E sabe que me nos counsel, de verdade? Dit moet onze raadgever zijn. E sabe que me instrui nos. Dit moet onze instructies geven. Então, waka ons também será que 1 Coríntios 3 versículo 3. En nu gaan we afsluiten met 1 Korintiërs 13 vers 3. Dus die kom wak, e sabe que bij bira nos huiswerk pauwe noite. Dit wordt onze huiswerk voor vanavond. Cada pareja, cada persona tem que estudar 1 Coríntios 3 inteira parte de amore. Elke persoon, elke individu moet 1 Korintiërs 13 vers 3 het gedeelte eigenlijk bestuderen. Juist, nós tudo vai estudar, primeiro margens vai com vers 3 ook. Broeder Argeni zal voor nu alleen vers 3 oplezen. Então nós estudia 1 Coríntios 3, 1 teco 3. Cuidadosamente. En persoonlijk zullen wij 1 Korintiërs 13, 1 tot en met 10 bestuderen. Juist. 13. Nou, que me 13, sorry. Nos tour? Nee, wij als individu. Juist, correcto. Gaan het dan apart bestuderen. Juist, pero Argénis reis versículo 3 ook. Dale vamos. Broeder Argenis leest alleen nu vers 3. E se me duna tur mi propriedade pa duna e pobre nan di come. E se me entregar mi curpa pa guardo kima. Ma mi no ti amor e sei nota servimi di nada. Amen, amen. Dale 4 dame, com 5. Doe maar 4 en 5. Para poner cherry de bolo. Om de kers op de taart te zetten. Amor tem paciência, amor tá carinhoso e não tá jaloers. Amor não tá gaba e não tá arrogante. E não tá comporta su mes indecente e não tá busca su próprio interesse. E não tá guardo provocar. E não tá guarda rencor. E não tá reconciliado em injustiça, mas tá reconciliado em verdade. Juist. Agora, ons mire saki, mi romano stima. Als we dit zien, mijn geliefde broeders en zusters. Ora un roman di iglesia. Als een broeder of zuster van de gemeente. Of un ende di bo trabalho. Of iemand van je werk. Of bo esposo of esposa faia cuvo. Of je partner de mist ingaat met jou. Como tengo responder na je? Hoe moet je eigenlijk reageren daarop? Impaciente, Ongeduldig, sin amor, zonder liefde, bruto, ja, op een ruwe manier. onbeschoft aan met die ora. Of onbeschoft af en toe. Of no me se responder com amor e paciência. Of moeten we beantwoorden met liefde en geduld. Dan we zou sempre conta te dias para me responder.
Ze zeggen altijd tel tot 10 voordat je reageert. Zo wordt een chance halen atrás voor mij, kubo de busy, kubo ke busy. Maar soms kan je dan terugtrekken voordat je zegt wat je wilt zeggen. Juist. Que me hou noche, pro me Corinthians Dus de stress te vanavond? buiten ons huiswerk. 1 Korintiërs 13 zal onze huiswerk zijn. E não se será que cita aqui. We sluiten met dit citaat. Tem círculo sagrado rondom de cada família começa a ser preservado. Er is een heilige cirkel om elke familie die beschermd moet worden. Nenhum outro reino não tem direito de círculo sagrado. Ei, Niemand heeft het recht om zich in deze heilige cirkel te bevinden dan die familie. esposo e esposa meester tá turcos para outro. De man en vrouw moeten alles voor elkaar zijn. Esposa não me se tem secreto não para esconder for de seu esposo. De vrouw moet geen geheimen hebben voor haar man. E conta outro gente para não ganhar. En andere mensen vertellen zodat zij het weten. E esposo não me se tem secreto para esconder for de sua esposa. En de man moet ook geen geheimen hebben voor zijn vrouw. Para relacionar essa aqui com o outro não. Om dit met anderen te delen. Escucha o. E coração de sua esposa me seta e graf para e falho não de seu esposo. De hart van de vrouw moet een graf zijn voor de fouten of misstappen van haar echtgenoot. E o coração de esposo é grave para o falho não de sua esposa. En de hart van de man moet een graf zijn voor de fouten van zijn vrouw. Nenhum de nós dois me se permite chance worden assim de sentimento de outro. Geen van de twee moeten elkaar gevoelens belachelijk maken. Ok, então tebou, me também conhece tebou. E te Pak het bisa, laatste zinnetje. me aguardo mostrar que me se tem escudo sagrado rond de cada família. Het is mij gewezen of mij laten zien dat er een heilige schild is rond elke gezin. Agora, não se será aqui não. Nu, hier sluiten we af. Ok, meu irmão estima, Mijn geliefde broers en zusters. Deus a perdona tanto a mim e abo die nos falha, die nos picanen. De verdade? God heeft zowel jij en ik echt vergeven van onze zonden. Ela passa nos a noite dingen duas experiências na aqui, nos mira duas experiências na aqui. Hij heeft ons vanavond gebracht door deze twee ervaringen. Ela hiba nos a walking na een mesa de pão. Hij brengt ons nu naar de broodtafel. Deus não quer para open nos bij conta outro gente não pican of falha não de nosso esposo of esposa. God wil niet dat we aan andere mensen de fouten of misstappen van ons echtgenoot Então vertellen. die com mês que perdonava não tá exponível pican aan kubasi. Want hij zelf die ons vergeven heeft, die zet onze zonden niet openlijk voor iedereen om te zien. Ela kuenan tiran aan de fundo de la man e that's it. It's over. Hij heeft ze in de bodem van de oceaan gegooid en tot daar. Het is voorbij. Ela se een criatura novo. Hij heeft jou een nieuwe schepsel gemaakt. Que me ave noite Deus te Dus vanavond, Deus te nos examinar nos mes, nos propio. Ah, God brengt ons tot het punt om zelfreflectie te doen. Om ons hart, ons eigen hart te onderzoeken. E que educar-nos de novo ave noite. Hij wil ons opnieuw opvoeden vanavond. E que sinha-nos ave noite. Hij wil ons vanavond leren. E também repreender-nos ave noite através de sua palavra. Hij zal ons tuchten door zijn woord vanavond. Educar-nos de justiça. Justiça significa bom, hacimento de bom. Ons leren in rechtvaardigheid. Rechtvaardigheid betekent het goede doen. Juist. Ah? Então, o amor está sendo perfeito. Meu irmão, estima ave noite. Deus a papi com ave noite. Broers en zusters, heeft God vanavond tot u gesproken? Maar mira que estava necessário para passar de altar e sacrifício e lavar mano para chegar na mesa de pão. Heb je gezien dat het nodig was om langs de altaar te gaan en bij het broodtafel te komen? Pero nos cada último este de Cristo ave noite.
Maar we hebben Christus allemaal nodig vandaag. Pa sombra ainda nos nota klaar. Want we zijn nog steeds niet klaar. Ainda tem altar de essência da vara nos. Er wacht ons nog steeds een wierooktafel. Pero promete que altar de essência tem candelario tá guardando riba nos. Maar voordat hebben we ook de kandelaar staan. Cava pa nos po papia de drenta de lugar santíssimo pa topa com Deus sinam. En om daarna het heilige der heiligen te betreden om God daar te ontmoeten. Pero nossa mira we noite com nos turtin faio nang. Maar we zien vanavond dat we allemaal tekortkomingen en fouten hebben. E nós não podemos de riba outro. We kunnen geen vinger wijzen op anderen. Quizás bo faio, não tá mi faio. Misschien is jouw fout of jouw misstap niet E mijn misstap. picaco aba cometer, quizás não tem mesmo que ama cometer. De zonde die jij misschien hebt begaan is niet hetzelfde zonde als ik heb begaan. Seja consciente of inconsciente, nossa falha com Deus e com nos próximos. Bewust of onbewust, we hebben gezondigd tegen God en onze medemens. E a Deus iba nos tena e mesa de pão para bewaardo educar. En vandaag heeft God ons allemaal naar de broodtafel gebracht om ons te heropvoeden. E guardo sinha de novo. En dat we opnieuw zullen leren. We zeggen dat tinko quebra nos promet. E orgulho e Dus hij moet ons eerst breken, ons trots en ons ik. Legal envisado dia 23, lá me diz double check, dia 23, sim, dia 23, agora. Laat me even kijken, 23 maart. Nós também temos a experiência de lavamano aqui na Igreja Refúgio. Zullen we ervaring hebben van het wasbak of handen wassen bij Refugio. E o desejo de Deus está para nós não bine e Jesus hier. Wens van God is niet dat we er gaan en alleen maar doen. We zeggen, we moeten nos kijken te nificar. Daarom heeft hij ons vandaag laten zien wat het betekent. Para dia 23, we bine com coração humilhar. 23e, zodat je 23e komt met een nederig hart. E assim Deus potrá em ami com o coração. Zo kan God in ons harten werken. E dia 30 hoor. En de 30e van maart. Deus também abre a oportunidade para snanco que bautizar e snanco a halve de Cristo rebautizar. Hij heeft God de voorrecht gegeven of dan heb je de kans om te dopen of degenen die dan weg zijn gegaan en teruggekomen kunnen herdopen. We zeggen het seminario aqui então gewoon, we zeggen maar bijzonder dat we die flor que conai, e que het real issue nos deal doen. Dus een seminar is niet alleen maar bloemen en dat soort dingen, maar het zijn echte serieuze dagelijkse dingen die gaande zijn. Dus nos no salva si nos no passa através de santuário. We kunnen niet gered worden als we niet door het heiligdom gaan. We zeggen we noite tiro mano que de deseja ave, lega mi mira dinge chat. Si tiro mano de deseja ave, pa passa dinge rito de humildade aqui dia 23. Zijn er broers en zusters die door dit willen gaan, dus handen wassen en opnieuw beginnen op 23 maart? Ik ga me wake mannen die turo mano de bisa Steven, mi keta presente, para soma compreender que me te beasse. Laat me de handen zien van de mensen die zeggen, ik wil aanwezig zijn. Ik heb het begrepen. Juist, we zijn niet te beasse copa loco, gispa hasimas. Want ik kom niet zomaar dingen doen alleen om te doen, om de routine te volgen. Maar mira, con serio é assunto aqui tá, Steven. Dus mita bing, que coração transformai. Ik zie hoe belangrijk en serieus dit is. Ik kom met een getransformeerd hart. Juist, lega me wake mana e tu restrango de bisa miketei. Laat me de handen zien van een ieder die zegt, ik wil erbij zijn. Juist, en to dia 30 wo. Si tiro mang de En de bisa teneki. 30ste. Miketa dinge awa nang di bautismo e. Ik wil in het water van de doop, dus ik wil dopen. Pa sombra mike renovar mi pacto pa com Deus, ou mike ser pacto pa com Deus. Want ik wil een verbond sluiten met God. Diz, toma contato comigo, of com Argenis, of com Jennifer. Of neem contact op met mij, met Argenis of met Jennifer. E laga no saco, porque ta parte de esnango deve ser pacto com Cristo.
En laat ze weten dat jij een deel bent van de mensen die een verbond willen sluiten met Christus. E assim nós lo vai preparar, Deus lo vai preparar turcos para o dia bira o dia inolvidável. En dan zal God voorbereiden dat die dag een onvergetelijke dag zal worden. Juist. O dia que nós vai renovar individualmente nos pacto back com Cristo En Jesus. dat is de dag dat we als individu ons verbond met Christus gaan vernieuwen. E também como matrimônio. Não? En ook in de huwelijken. Yes, nós também reza. Nós também reza. We Mas gaan tu é bidden. romano, aí se na mang, tu é não correccionar. We gaan bidden voor iedereen die hun handen heeft opgestoken en gereageerd heeft. De pedimiro maar geen is een oração speciaal per mannen is não correccionar. Sem de camera. Ik vraag broeder Argenis om je camera aan te doen en te bidden voor iedereen die hun handen hebben opgestoken. Yes. Hey, laten we ons reza. Laten we bidden. Nos bom Dios, que mora en altura en el cielo. Onze goede God die in de hemelen zijt. Ave noche, bo palabra, oh Dios, nos ha recibido en nuestro corazón. Amen. O Heere, vanavond hebben we uw woord ontvangen in ons harten. Nos nieuw, no por visa que nos no escuchamos, papia. Amen. Geen van ons kan zeggen dat we u niet hebben gehoord spreken vanavond. Como bo palabra está vivo y está activo y está poderoso, Omdat uw woord actief, levend en krachtig is, ela penetra de nos ser ave noche, oh Dios. Amen. is ze door ons ziel heen gegaan. Y no se comprende que está indispensable, oh Dios, salvación si no está por medio de el santuario. Amen. We hebben begrepen dat het onvergeeflijk en onmogelijk is als het niet door het heiligdom komt. Que nos cada oh Dios, mester como individuo pasa door die santuario. Amen. En dat we allemaal als individu door het heiligdom heen moeten. Dank je que por medio de boa palavra hoje noite nós podemos compreender a importância de cada meubel dentro do santuário. Amen. Dankjewel dat we door uw woord hebben kunnen begrijpen en door elke meubel van de heiligdom heen kunnen gaan. Que cada de nós, seja solteiro of solteira, Dat ieder van ons nou getrouwd of vrijgezel, casado of divorciado, getrouwd of gescheiden, of em qualquer relação actualmente, of in welke relatie op dit moment, tem espírito de boa palavra nossa mira nos condição. in de spiegel van je woord hebben we onze toestand gezien. E a noite nós que pedimos perdonar-nos na primeiro lugar, oh Deus. En vanavond willen we uw vergevenis als eerst vragen, Heer. Perdonar-nos para nos lentamente vos. Vergeef ons dat we ons stemmen hebben verheven. Perdonar-nos para o amigo da Bíblia. Amen. Vergeef ons voor de ik die leeft. Perdonar-nos para o egoísta que ainda está manifestado em nós. Vergeef ons voor de egoïsme die nog in ons bevindt. Perdonar-nos para a arrogância e orgulho que está posicionado no mês de nosso coração. Vergeef ons onze arrogantie en onze hoogmoed die nog in ons hart leeft. Tata de amor, quebra cultura e obra na de carne aqui fora de nos vida. Amen. Vader van liefde, breek al deze menselijke werken en haal het uit ons leven. Libra-nos mente voor de ami, oh Deus. Bevrijd onze gedachten van de ik. E laga pa awe noite e awe pa dilante Cristo Jesus para tomar posição completo de coração. En laat van vanavond of vanaf nu door Christus het hart overnemen. E subsinta ribe trono de nos coração e governar essa aquidade. En dat hij kan zitten op het troon van ons hart en ons leven kan regeren. Sabiendo que eso é o único verdadeiro consolador. Wetende dat hij de enige persoon is die ons kan troosten. É único que por lava mão, pia e cabeça. De enige die hoofd, voeten en handen kan wassen. É único que por lava e coração malo que nós temos aqui. En de enige die onze slechte hart kan wassen. Nos petição especial hoje noite está dando-nos espírito novo. Onze speciale verzoek is, geef ons een vernieuwd geest E coração recto de nosso Deus. en een oprecht hart in ons, Heer. Laga pa ave pa dilante como indivíduo Deus nos potene man de Cristo Jesus. Laten we vanaf nu, Vader, als individu de handen van Jezus vasthouden. Cruzando o deserto de mundo aqui.
En door de woestijn van deze wereld heen gaan. Fijándonos vista riba Canaan celestial. Ons beeld focussen, Vader, op de eeuwige Kanaan. Nos no pasa door je desierto que simbo manteneo, Dios. We kunnen niet door deze woestijn, Heer, zonder uw leiding. So, mientras tanto, nos cruce desierto, nos está en nos turbulencia y prueba na caminda. Want zolang we door de woestijn gaan, zullen we problemen en turbulentie meemaken. Y bo palabra tata claco separadibo nos no por nada. En uw woord was duidelijk. Apart van u kunnen wij niks. Ese ave noche, cada de nos da reconocer que nos dimester dibo de nos vida. Daarom vanavond erkennen ieder van ons dat we u nodig hebben in ons leven. Y que ave noche nos que reactivar back el deseo pa abo de nos corazón. Amen. En dat we vanavond weer de verlangen opnieuw krijgen om u in ons leven te hebben. Nos que rededicar nos vida na back de momento ave noche. We willen ons leven weer toegeven, weer toewijden aan u. Y que el altar, oh Dios, de nos vida y de nos casa, guardo reconstruir back de nos vida. En dat de altaar opnieuw gebouwd kan worden in ons leven en in ons huis. Assim, cada de nós tem verdadeiro fé vivo em Cristo Jesus. Zodat een ieder van ons een waarlijke, echt oprecht geloof in Jezus Christus kunnen hebben. Tata de amor, toma nos coração. Vader van liefde, neem onze harten. Quebra nos deseo in nos pensamento in nos plannen. Breek onze wensen, onze gedachten en onze plannen. E pone bo deseo e bo voluntad de nos coração. Amen. Zet uw wens en uw wil in onze harten. Para assim conosco seguir lamchi onde que vai. Amen. Zodat we de lamp kunnen volgen overal waar ik ga. Dank u por vossa presença. Dank u wel voor uw aanwezigheid. E nós, mientras tanto, conosco continuar den resto do programa aqui. Leid ons nu we verder gaan in het programma. Inspirar-nos de tal maneira que nós podemos contestar cada pergunta que guardo assim. Amen. Inspireer ons dat we antwoord kunnen geven op alle vragen die gesteld worden. Para cada de nós há contesta satisfatório. Amen. Zodat ieder van ons een voldane antwoord kunnen krijgen. A sombra nós pedimos que estão aqui em nome de Cristo Jesus. Want dit alles vragen we in de naam van de Heer Jezus. E o povo de Deus te bisa. Amen. En het volk van God zegt, amen. Amen. Danke miro Margens pa oração. Miro mang via Linda, no? Lo binyo aqui. Vou abrir seu mic. Ok. Deixa eu ver. Vou abrir seu mic rápido. Aha, miro mang. Sim. Yes. Sí, nos agradecemos ao irmão Steven pelo tremendo mensagem que ele trouxe para nós. E também nos agradecemos à irmã Feki para sua vertaling tremendo, que Deus conseguiu usar de maneira de usar para o trabalho de Deus. E nosso irmão Argenis também dank para a oração. Prometo que nós seguimos com a parte de pergunta, não? Bom, Cai voor back, miro mang, stima. Rami disse abre qualquer hora, Rami eventjes. Ja, waar komen we Bobby? Ja, dankjewel. Ja. Sim, nós aqui vamos perder, pero nós também guardamos aqui entertain door die nos roman Carolina, espero que eu spreek zijn naam goed uit. En toen bij Tracy van ons het themalied. Ja, Tiersa. Então vai quick, Oké, Roman Carolina T. Eu acho que o Mike também deveria. Certo, Roman não consegue para abrir seu mic. Outro Roman não pode ter mic, não será? Roman Carolina? Sì, boa noite, Mitei. Pero mi casa, hermana Ana me será canta hoor aqui. Als het goed is, niet. Nee? Na maneira mais comprometida, o tema ali trazer door die hermana. Ok. Juist. Muito bem, comissão. Me tu parte feliz, che familia de Dios, lavada en el fuente, ni ta limpiar,
Untuku Jesus nos tacana seguro, mite parte de família, e família de Deus, lobo tende nos tabisa, rumanang akinang, tapaso nos tão família, e nos turta uni. Ora unta sufriendo nos turta sintie, y en cada victoria nos turta goza. Mi tu parte feliz, che familia de Dios, lava en fuente, mi ta limpia. Untuku Jesus nos tacana seguro, mite parte de família, e família de Deus, de castillo pobre, pe palácio de rei, mita mais com estrangeiro, canto novo meeting, mi casta eterno, su poder está de mí, minta digno de nada, alabase a Dios, mi tu parte feliz, de familia de Dios, lavada en fuente, mitad limpia. Untuku Jesus nos tacana seguro, mite parte de família, e família de Deus. Amén, amén, hermana. Dank je bij Cantica. Agora que nós sigue parte de pergunta, não? Até agora que nós temos uma pergunta. Então, esse aí está. Me não lê se fiz aqui por traduzir. Entretanto, Romana, se não tem pergunta, também não pode ser, não, mas se não tem outra pergunta, então. Sim. Repetemos a apresentação. Sim, correto. Dessa maneira, Romana avisa se tem Romana que tem mais perguntas, não por ensinar mais. E pergunta que tem agora aqui, Lota Steven, dus me também lezen voor. Ja. Com nossa assim de nos vida solteiro ou solteira, com esse sentimento não sexual, com nossa põe essa aqui bau de controle, se você cai em época de masturbação, como você logra sair fora de essa aqui? Então, de como época aqui você logra drenta assim na frente de vida de gente. Ok. Nós temos um homem, sabe que era uma que tem ainda só. Não também real. Cai. Ok. Rumaba. Mas vi que botei? Já te traduzi, é? Óbvio, eu aqui tá momento que vira, bate mesmo momento que vira. Isso é. Isso é. Oh, ok. Ja. Hoe moet een vrijgezel doen met seksuele gevoelens? En hoe kan je die gevoelens onder controle brengen? En als je in de zonde vervalt van masturbatie, hoe kom je daarvan af? En waarom komt deze zonde zo krachtig voor in het leven van een mens? Oké. Bueno, toen zijn eigenlijk 4 vragen, hè? Als 4 vragen, ja. Juist. Laat me assim, je zag je dan met... Sí. Pisame? Mas Steven, ben je er nog? Zo mic porta? No, mi sai mic. Ok. No, mete. Mi tomarlo cuidado com uma mute. Ok. Laat me poner assim, essa aqui também, mas não avisa voi durante o dia tema. Sim, traduzir não. Eu vou meter Batman com Robin, violenta. Dus meneer... Dan moet je het traduceren. We gaan kijken naar de vraag. Wat is het? Zeg het nog maar een keer. Oké, wanneer maar bisa durante het thema? Dus net zoals ik al tijdens het thema heb gezegd.
Nós bij deal, nós tem um tema também que nós bij deal com sexualidade. Hebben we dus ook een thema waarbij we dus zullen hebben over seksualiteit. En bij mijn contexto wat ik de hoop short. Dus mijn antwoord zal nu heel kort zijn. Dus op mijn bij echt explica tu qual wat ik dat is een contexto chiquinho te bij doen. Want ik kan dus niet alles uit gaan leggen, dus ik zal gewoon een kort antwoord geven. Oké, laat me just que maneira hier nós een texto. Dus net zoals gisteren hebben we het over een tekst gehad. Den 2 Corinthians 10:5. In 2 Korintiërs 10:15. Of 5. 10:5, juist. E dat bisa para destruir speculação e tur arrogância. Om alle speculatie en arrogantie te verwijderen. Que te waru lantar contra o conhecimento de Deus. Die naar boven komen door bij de kennis van God. Juist. En dat bisa hibando den cautiverio. Dus terwijl het je brengt dus naar Calvary. Nou, cautiverio. Hiba den, ja. Ja, hiba den cautiverio tur pensamento. Cautiverio ta. Wachters in Captivity. Ja, in gevangen. Ja. Juist. Tur pensamento para sinang obedecido na Cristo. Om ervoor te zorgen dat die gedachten dus gehoorzaam zijn aan God. Oké, agora impone de forma aqui, segundo o texto aqui. Laat me het eventjes zo vertellen volgens deze tekst. Bom mês, casi vou bisa, bom não posso nada, bom fazer nada que sentimento aí. Dus eigenlijk kan je dus zelf niks doen tegen deze gevoelens. Het is sentimento que está lanta de boa, het parte divo, Deus cria nosco e desejo nan aqui. Dus het is een gevoelens die naar boven kan komen. God heeft ons gecreëerd met deze gevoelens. Bom mês, você tinha desejo aí. Dus je moet die verlangens hebben. Por exemplo, se você bij casa, você bij traiu of você tem een relatie seksual. Dus nou bijvoorbeeld als je dus getrouwd bent, je gaat een kind maken, je zal intiem een moment hebben. Que men seks is algo normal. De seks is eigenlijk iets normaals. Dentro die lazo matrimonial, sí. Zolang het maar binnen het huwelijk blijft. Pues, tan tengo bo no casa ainda. En zolang je dus nog niet getrouwd bent. Sowieso é desejo nan botinang. Dus je hebt die verlangens. Da ora bo casa é desejo de plots bingerio man Espírito Santo da ba. No. Het is niet zomaar dat wanneer je getrouwd bent dat opeens die gevoelens op je neerdalen. Botan nanse ko ne, botan nanse que konai dembo. Maar je wordt dus met die gevoelens geboren. Pero kita pasa nang me se guardo controlar door je Espírito de Deus. Maar wat is daarmee? Ze moeten dus gecontroleerd worden door de Heilige Geest. Juist, per sombra, ete bisabo, no, como poner assim, que me se guardo controlado do Espírito de Deus, pero no vira algo, lá me dice, pero no vira carnal, of algo dus com paixão, né, poner assim. Laat me het zo zeggen, het moet dus gecontroleerd worden door de Heilige Geest, zodat het niet iets vleeselijks wordt, dus gebaseerd op lust. Oké, agora, logo puntrami de prática, me também nabo exemplo só a noite. Dus ik zal je dus alleen maar één voorbeeld gaan geven. Waarschijnlijk zal je me vragen, hoe is het dan in de praktijk? Yes. De otro tema nos lo amplia, pero ook me nabo un voorbeeld. Dus tijdens het andere thema gaan we er dieper op in, maar ik geef nu even alleen een voorbeeld. Ja, zorg dat de jong het deseo te landen in boon, te berat? Wanneer je dus jong bent, dan komt die verlangen bij je naar boven. Ja, is botingan die Mexico, we sa, que parte die we corpo. Dus je wil die deel van jouw lichaam, wil je ontdekken. So, het lijn poner singi, bot, kota dembo, no, banya deseo, banya gana. Dus laat me het even zo zeggen, dus die verlangen is in jou. Je hebt zin gekregen. Ja, is een tip kom je doen, no? Dus er is een tip die je kan geven. No queda gewoon dingen condition sinta of te droomie, man, wat hij. Blijf dus niet in die conditie zitten of liggen hoe je bent. Sale bij si algo, bij cana, sabe, corre bicycle, si algo otro. Maar ga naar buiten, ga een rondje fietsen, ga wandelen, doe iets. Ja, is het oro wat bij se coisa sowieso e kot tiki de bimba, het bimba. En als je dat doet, dan zal die verlangen dus beetje bij beetje naar beneden gaan. Dus je wil keren go abo mesmo bringa que coi zo assim. En maar als je denkt alleen maar kan bestrijden, dat lukt je niet. Te kubo que pensa ya ba siete ba que klaar.
Zolang je erover na gaat denken, als je er lang over nadenkt, dan heb je dat al gedaan dat je zelfs al klaar bent. Juist. Dat we zeggen, oración, de uno es parte espiritual, pero el parte práctico sale a hacer algo, distribuye mente, cambia de ambiente. Dus op de eerste plaats heb je dus het gebed. En de tweede plaats is dus zorgen dus dat je een andere soort verleiding gaat krijgen. Juist. Dus als je ergens daarmee geconditie is, of het oké? Misschien dat broeder Argenis hier ook antwoord op wil geven, of dat hij ermee eens is. So, a mí me para que una pregunta, se pregunta tá, com nós tá pone essa aqui, body control. Esse é sentimento. Dus ik ga dan over de tweede vraag. Dus de vraag is dan, hoe zorgen wij dus dat deze gevoelens onder controle zijn? Oké, me te quere, so, me te gusta analisar contexto de coisa sempre. So, é pergunta que tem contexto de Juist. En ik hou ervan om alles dus bij de context te bespreken, want deze vraag heeft een context. Então, é sentimento sexual de contexto aqui, de sentimento sexual negativo. Dus de seksuele in deze context zijn dus negatief. Oké, química bisa que é sentimento sexual negativo. En wat wil ik zeggen met die negatieve seksuele gevoelens? Es decir, é sentimento de carne que está obra contrária de voluntad de Deus. Dus dat is dus het gevoel van het vlees dat het tegenovergestelde wil dan Gods geest. Oké, paso, matrimonio, Want het huwelijk, tudo lo que tem que tomar lugar dentro, mas está puro. Juist. dus alles wat daar binnen moet plaatsvinden, moet puur zijn. Ja? Então, ora que lá nos bisa bota masturbar mes, Want stel je nou dat je dus bij wijze van spreken aan het masturberen bent, of bota ter relação sexual sem te casar, of je hebt een seksuele relatie zonder dat je getrouwd bent, of bota casar, pero bota ter relação sexual com outro pareja, of je bent getrouwd en je hebt een seksuele relatie met een andere persoon, of bota casar, bota de matrimonio, pero bota desejar outro pareja, of je bent getrouwd, maar je verlangt dus naar een ander, nanta caibou de immoralidade sexual. en die vallen allemaal onder seksuele immoraliteit. Es decir, contrario de voluntad of contrario de naturaleza verdadera que Dios estabelece. Dus dat is dus het tegenovergestelde van hetgeen wat God van ons verwacht. Me debe contexto de Galatio en capítulo 5 rato. Ik ga even een bijbeltekst nemen in Galaten hoofdstuk 5. Oké? Versículo 1. Vers 1. Galátios 5, versículo 1, não está começando a bisa. Isso que eu vou ler para mim, Ana. Galátios 5, 1. Galaten 5, vers 1. Nós para que tu soube, nós temos Galátios 5, obra não de carne, de sua fruta não de espírito, pero nós está para que tu na versículo 1. Foi de contexto de capítulo. Dus vaak lezen we dus de Galaten vanaf dus over de vrucht van de geest en de vrucht van het vlees. Maar als we geen de context te lezen, dus vanaf boven. Man, que te bisa nós? En wat zegt het ons? Libertad en Cristo. Para libertad Cristo hace nos libre, pero queda para firme y no sea sometido a trove na yugo de esclavitud. Ok. Pablo te bisa para Kiko Cristo ayama nos of Kiko Cristo asi den nos papiando que cristiana. Dus Paulus spreekt hier tot de christenen en dan zegt hij dus wat Christus voor ons heeft gedaan. E te bisa que Cristo ahasi nos Kiko liber. En wat heeft Christus gedaan? Hij heeft ons bevrijd. Liber di Kiko. E pergunta ta. Vrij van wat? Liber di e jugo di esclavitud. Dus bevrijd van de juk van slavernij. Oké? E jugo di esclavitud puta sinonimo na pica. En de synoniem van slavenjuk is de zonde. Ja? Agora, com mi poasi bibumbida liber den Cristo, symbol bebek na e jugo di esclavitud of jugo di pica. Hoe kan ik dan een vrij leven in Christus zonder terug te gaan naar die slavenjuk? Agora nós lesa versículo 13 teco 17. En nu lezen we dus vers 13 tot en met 17. Ha. Pasombra bolso awardo llama para libertad. Rumanan solamente no usa vuestra libertad como una oportunidad para carne. Para, lese bom.
No wacht. usa vosso libertad como oportunidad para carne. carne, ajá, Malaga sirve otro para medio de amor. ¿ok? Para sobreentender a lei, hasta queda cumplir de una sola palabra, esta estima bo proimo, manera bo mes. Alguna iglesia. Mas se vos amor de ita devorar outro, mira para vos, no guardo destruir, destruir dor de outro. Para inaurato, versículo 13 diz-nos algo importante, meu irmão, estimado. Kijk, in vers 13 wordt iets heel belangrijks gezegd, geliefde broeders en Het zusters. diz que a liberdade que bota den Cristo que ne ei, Het zegt dus dat die vrijheid waardoor je dus in Christus bent, bonotin que use pa e carne of pa provision die e carne of pa deseo na je carne. dus die moet je dus niet gebruiken voor om de verlangens van het vlees mee te bevredigen. Agora, se me te liber den Cristo, Dus als ik dus bevrijd ben in Christus, com e carne te worden controlada. hoe wordt dan het vlees gecontroleerd? Mi mes no po controlar carne pa sombra, mi ta carnal sin Cristo. Dus ik kan het vlees niet zelf controleren, want ik ben vleeselijk zonder Christus. Mi ta si letterlijk lo que kuta di mi naturaleza. Dus ik doe dan letterlijk hetgene is wat van mijn nature is. Dus er is een poder sobrenatural que toma controle de carne. Dus er moet er een bovennatuurlijke kracht komen die controle kan nemen over het vlees. Antes se nós também na versículo 16 e 17. En dat zien we dus bij vers 16 en 17. Mami tabisa, cana segundo espírito, e vos solo no cumple com o desejo de carne. Agora, esta bisa cana segundo espírito Hij zegt dus laat u leiden door de geest. e vos solo no cumple com o desejo de carne. En dan zal je dus niet gericht zijn op je eigen begeerte. Que mendi, nota algo impossível que a carne não por worden controlar. A carne por worden controlar. Juist. Maar dus de vraag is niet, het vlees kan gecontroleerd worden. Pero tem condição para a carne worden controlar. Maar er is ook een voorwaarde waarop het vlees gecontroleerd kan worden. Me tem que cana conforme é Kiko. Espírito. Espírito. Ja. Ik moet dus volgens het vlees, volgens de geest Então, wandelen. Pablo te diz a nós, para sombra, a carne te põe seu desejo contra espírito e espírito contra carne. Para sombra, essa aqui não está contrário na outro, para bolso não hace costan que o bolso quer, lo que a carne te pede. Juist. De verdade? Juist. Que bem, wag meu irmão, a pergunta tá, passo, a pergunta tá, como nós te põe essa aqui boa de controle? Dus de vraag is, hoe kunnen we dit onder controle brengen? Jesus bisa tem Juan 5, separar de mim, você não por nada. Juist. Dus er is dus gezegd in Johannes 15, zonder mij, gescheiden van mij, kunnen jullie niks doen. No momento que me lage man de Jesus vai e descuidar, me tá vendo porta para inimigo. Zodra ik dus de hand van Jezus weglaat, dan maakt de deur open voor de vijand. E vijand e inimigo que exactamente cos aqui. En de vijand wil dat. E que pa nos lage man de Cristo vai, Hij wil dus dat we de hand van Jezus loslaten. passo e saco nos de natureza cair, Want hij weet dat we in een vervallen natuur zitten. e ora nos lage man de Cristo vai, En als wij dus de hand van Jezus loslaten, nós tá volve back tiki de nos vida impuro. dan keren we beetje terug naar ons onpure leven. Então ora e tiki nós tá começa a perder o poder de Espírito Santo, porque não po biba caminha tem impureza. En dan verliezen wij dus de kracht van de Heilige Geest. Want hij kan niet wonen daar waar onreinheid is. Rápido, me te lees um texto mais, Pablo. Oké. En ik zal even Waar? snel nog een tekst met jullie lezen. Passo, a seguinte pergunta também a preocupar-me um tiki. Want de volgende vraag heeft me ook bezorgd. Me te slate som de masturbação, me te vai na última pergunta que a mim te bisa. De Dus com ik ga- epic... Sim, vou te traduzir a parte. Te repeteren bij mij? Me te slate de três perguntas, me te vai na última pergunta até bom. Dus ik ga nu naar de laatste vraag. Que te bisa de com epicar, pergunta tá de com epicar aqui, tá logra drenta sina fuerte de vida de ende. En de vraag is, hoe is het mogelijk dat deze zonde zo krachtig in het leven van een mens kan komen? Me te goza com a pessoa que mesas que vie, eta ia me picar direct.
En ik ben verrast hoe deze persoon het zo heeft beschreven, want die persoon noemt het een zonde. Siete je me pica paso e cosa pari bira pica. Romanen te volgen me? Dus als die zo'n persoon het een zonde noemt, is het omdat het een zonde is geworden. Volgen jullie mij? Estou de acordo com o que ela menciona. En ik ben het eens met wat die persoon heeft beschreven. A sombra masturbação tá pica. Want masturbatie is een zonde. Ja? Então é bisa de como ela logra 30 assim na fuerte de vida. En het zegt, hoe is het mogelijk dat er zo kracht in het leven komt? Permite-me mostrar rápido. Lucas capítulo 1. Laat me even heel snel laten zien in Lucas 11. Ja? Nós lezen versículo 14 para mim. We lezen eerst vers 14. E estava a sacar demônio, e esse aqui estava mudo. E a só de ora o demônio a sali, e homem mudo a papia, e a multitude a queda assombrar. Ok. Aqui tá tem Kiko. Aqui tá tem Wat was hier? Tava tem ende endemoniado. Er was iemand die dus bezeten was. Het demônio aqui tot demônio Kiko. Mudo. En deze was dus een doofstomme bezetene. Romanen te volgen me? Volgen jullie mij nog? Si bewak bon, maioria demônio que Jesus saca le yamanang of yame demônio na zijn naam. Dus vaak wanneer Jezus dus een demon uit de mensen haalde, noemde hij hen bij de naam. Ja? Maar aqui tem presença de demônio. Dus hier is de aanwezigheid van een geest. Jesus te explica eigenlijk Kiko te passa ora com ele liberar voor de demônio. En we zien dus wat er met iemand gebeurt wanneer iemand bevrijd wordt van een geest. Até te explicar beaucoup e casta birabashi, curva te birabashi, mente te birabashi. En het zegt dus ook dus dat het verstand en het lichaam en het huis van die persoon leeg wordt. Pero het dono kutaba tata die casa. Maar dus de eigenaar van die woning, Tasali, die gaat weg. casta birabashi. Het huis wordt leeg. E casa een dono nobo. En het huis moet een nieuwe eigenaar krijgen. De verdade? Agora, no momento que o dono novo está ausente. En op het moment dat die nieuwe eigenaar bezig is, het dono bieu tá bintir check-up a waku turcosa que da mesmo cos of ku het dono novo teinan. Dan komt de oude eigenaar nog eens langs om te kijken of alles nog hetzelfde is, of de nieuwe eigenaar daar nog is. Si tabata su ex-cas, si tabata su cas que tata biba douche denje toca su música se su konan tranquil. En als het een woning is waar hij heerlijk in woonde, zijn muziek in draaide, caminha te sentir confortável. Daar waar hij zich comfortabel voelt. Não te quer que toma posição de jebek? Denk je dan niet dat hij daar weer een positie in zal nemen? Ele pergunta tá se tem gente dentro cas, é para tomar posição de cas? Kan hij dus zijn intrek nemen in een woning als daar iemand anders woont? No. Nee. É podrente cas back solamente se é dono novo não tem. Hij kan dus alleen naar binnen als de nieuwe eigenaar niet aanwezig is. Tremendo coquitala. Vamos lezen versículo 23 hoor. Dit is geweldig. Laten we vers 23 lezen. Dat is uma pergunta, quando você assim cortito. Sim, nós temos esse texto aqui para nós terminar. We lezen deze tekst zodat we sluiten. Es un kunota kumi ta contra mim. Es un kunota recoe un kumi ta plama. Sigue lesa. Ora com um espírito impuro sale fora de um ende, eta passador de lugar não seco buscando sossego. E ora com enoha esse aí eta bisa, não me volve na minha casa fora de onde me asali. E ora com e bem eta hanye barri e torna ordo. E ora eta vai e ba junto com ele, chute outro espírito mais malvado. E nanta drenta pa de e te queda viva enam. E o último estado de ende eta vira pioco é um promê. Ok. Que bem? Aqui bota mira que het dono novo está ausente, entende? Dus hier zien we dus dat de nieuwe eigenaar afwezig is. Tem motivo de incon en notei. Er is een reden waarom hij daar niet is. Quizás também me acorde com ele. Dus misschien heb ik hem zelf weggejaagd. Romanen te volgen me? E nós estamos falando que não de presença de Espírito Santo que tem que tomar posição de culpa. Dus we hebben het over de Heilige Geest die zijn bezit moet nemen in het lichaam.
In het moment dat je donjo bio bimbati porta, eigenlijk het is supposed je ku Christus Jesus ina. En op het moment dat die persoon dus aan de deur komt kloppen, moet dus Jezus Christus daar aanwezig zijn. Het is hier, ora que demonio bimwak beku Christus te ding, Dus wanneer de demon dan weer ziet dat Jezus Christus daar is, en nooit en hem daar niet vindt, het is een position je kurban dat de invitatie te mas. Pabi. dan neemt hij bezit in de woning en dan nodigt hij nog 7 anderen uit. Dus hoor in ons bij Galatio en Camina Pablo bisa cana según espíritu y bosolo no cumpli que deseo nan jekari. En dan gaan we dus terug naar Galaten 5, waar Paulus dus zegt, wandel met de geest, zodat jullie niet vervulling geven aan de wensen van het vlees. De zolang que nos queda den Cristo, queda que su mantene y queda den espíritu, Dus zolang we met Christus blijven, zijn hand blijven vasthouden en met zijn geest blijven wandelen, ta impossível Pablo bisa para nos volver back den pica e. is het dan onmogelijk dat wij weer terug zullen vallen in die zonde. Si no se vuelve back den pica e, pues no se la que mande Cristo bij y abri porta para edemoy. Als we dus terugvallen in die zonde, is het omdat we Jezus zijn hand hebben losgelaten en we de deur hebben geopend voor demonen. Mas er mi Bijbel, dus u noemt de sige Pablo. Ik heb mijn Bijbel gesloten, maar anders ga ik verder met vragen. Nou, bedankt Romanen voor het beantwoorden van deze vraag. Yes. We hebben hier nog een vraag binnengekregen en deze is anoniem. En de vraag is, wat als je een partner hebt die je geestelijk of fysiek mishandelt? Yes. Ok, ayer também me questamos aí uma pergunta como tal. Ok. Dus gisteren hebben we ook al zo'n soort vraag gekregen. Yes, met een contesté met zo'n konos papia ayer ku você tem een fysiek mishandeling. Nou, we hebben gisteren al gezegd, als er fysieke mishandeling is, is not een situatie safe para boquedi nang. als er dus geen veilige situatie is om te blijven, We sombra bono sabo bida por corre perigo. want je leven kan in gevaar zijn. E pensei nossa papia ayer ku inanang lo que bo poasita o por separar voor die bo pareja. Dus wat je dan kan doen, is dus dat je scheidt, uit elkaar gaat van jouw partner. Nós não papi de divórcio, nós papi de separação. Dus we hebben het niet over een scheiding, maar over het uit elkaar gaan. Então ora que bo vai num lugar safe. En als je dus op een veilige plaats bent, Para escapar bo vida, não te verá? om ervoor te zorgen dus dat je in leven blijft. Então teoria sowieso espiritualmente bo por como dice hoy, bo por crecer espiritualmente que eu dabai. En zo kan je dus op dat moment dan ook geestelijk groeien. E também bo tinha chance ou por raci oração também para o pareja. En is ook het moment voor jou om te bidden voor je partner. Com a fé e o desejo que a gente e Deus por transformar. Met het geloof en de wens dat God die persoon kan veranderen. Dus eu trouxe, nogmaals, é not recomendável cada orbe waru fisicamente mishandeld. Dus nogmaals, het is niet verstandig om in een situatie te blijven als je fysiek wordt mishandeld. Sowieso, para mim não bailar com o dia, nós também back com o dia de dia estudio não, nós tinha parte aqui. Dus om er niet te diep op in te gaan, we zullen dus erop terugkomen in een van de andere studies. Dus lo me recomendável seguir volgen, mas nós zullen bij deal kunnen. Voor je palavra de Deus. Dus ik wil je adviseren om deze series te blijven volgen, want we zullen het gaan behandelen vanuit het woord van God. Oké, maar kom je de interesse maar via Linda? Ja, ik heb begrepen dat er nog een aantal vragen zijn. Ja. Ja, ons erbij mucho largo, ons mire horen erbij. Want we zien dat de tijd ons verlaat, dus we moeten snel doorheen gaan. De volgende vraag is, wat zou een reden moeten zijn om je weer opnieuw te laten dopen? Betekent opnieuw dopen dat je niet gelooft dat God je jouw zondes al heeft vergeven? Ik heb eerder ingeving gekregen om het opnieuw te laten dopen, maar elke keer is er iets wat het tegenhoudt, het belet. Oké, nou se papi die lava mano hoor. Dus we hebben het net gehad over het handen wassen. En nou se visita representa dos cosas. Dus het vertegenwoordigt 2 dingen. Dus het rito de humildad, lavamento de pia. Dus het ritueel van vernedering, dus het wassen van de voeten.
e bautismo. En de doop. Dus rebautismo. Juist. Dus opnieuw dopen. Juist. Eigenlijk toen we in de a baileu voor Cristo, abandona Cristo, mes. Het is iemand die heel ver is gegaan van Christus, die Christus dus volledig heeft verlaten. E persona e por rebautizar. Als die persoon terugkomt, kan die persoon weer opnieuw gedoopt worden. Quizás é da igreja mes também, pero leu Jesus, abandona Cristo mes. Misschien is het iemand die zelf naar de kerk gaat, maar echt ver van Christus is en die hem volledig heeft verlaten. Ja, is que bem não te sirve Cristo mesmo. Dus die persoon is Christus niet eens meer aan het dienen. Pero agora que bem back. Maar nu wil hij weer terugkomen. E persona e por rebautizar. Dus voor die persoon kan weer opnieuw gedoopt worden. Pero se você tem Cristo, você vai in de igreja, você estuda a Bijbel. Maar als jij dus in Christus bent, je gaat naar de kerk en je studeert je Bijbel. Se vai cometer pecado, é necessário para você bautizar. Als jij een zonde hebt begaan, is het niet nodig om opnieuw te dopen. Pues rito de humildade. Dus van het ritueel van vernedering. Meeste símbolo também, of também, de outra palavra também, é bautismo. Dus dat is eigenlijk ook een doop. Dus die mensen volven bautizatie, por exemplo, oké, maar een voorbeeld, maar kibre sábado de Deus. Kijk, een voorbeeld. Ik heb de Sabbat verbroken van de Heer. Sem que médico é bautismo que também me tem boleh bautizar. Dat wil niet zeggen dat bij de volgende doop dat ik opnieuw moet dopen. Me passe oração, meu Senhor, perdona-me, ajuda-me, guarda o sábado. Ik kan vergiffenis vragen, bidden, zeggen, Heer, help me om je Sabbat te bewaren. Juist, dus atrove, Deus aceita bomba, não sa? Dus dat is goed voor ons om te weten. Juist, we zijn Jesus avisa Pedro, se você limpe, não me ser limpe inteiro o corpo, senão vou pia só. En daarom zegt God, als je als gereinigd bent, hoef je niet opnieuw gewassen te worden, alleen je voeten. Juist, oké? Dus ik zei dat in kort para me explicar. Dus dat is in het kort, zodat ik het heb uitgelegd. Ja. Ik hoop dat degene die de vraag heeft gesteld een voldane antwoord heeft gekregen. Bedankt Steven voor het beantwoorden van deze vraag. Ja, we gaan door naar nog één laatste vraag. Juist. Zodat we ook kunnen afsluiten, omdat het dan anders te laat gaat worden. Juist. En deze vraag luidt als volgt. Hoe zie je een huwelijk zonder gemeenschap? Oké, isso traduzir para o pavimento me tinha. Dus komt een matrimonio. Sim, komt een matrimonio sin comunión? Gemeenschap? Met de keer is intimidad? Sin intimidad, juist. Sin intimidad. Oké, dankjewel. Dus zonder intimiteit. Okay. Dus een matrimonio en te casar, pero no tem relação sexual. Dus platonische relatie of zoiets. Dus geen... Sin intimidad. Ja. Oké, kom je mire, ja, eigenlijk na primeiro lugar, sowieso is het een party DJ. Okay. Kijk, op de eerste plaats is dat een onderdeel ervan. Juist, en nota ecos. Sino party. Maar het is niet het ding, maar het is er wel een deel van, een onderdeel van. Juist. Eigenlijk zie het een pergunta eigenlijk hopi breed. Het is eigenlijk een vraag die heel erg breed is. Dus dat in hopi razón die kon je naar het lugar. Want er kunnen heel veel redenen zijn waarom het niet plaatsneemt. Juist, dus ook mino por contestar bisa te saque of te saia, dus mino saque de situatie. Dus ik kan niet zomaar een antwoord geven in een bepaalde richting van ik weet eigenlijk niet wat de situatie is. Juist, cosomi po bisa, camine Pablo de bisa. Dus één kan ik zeggen wat Paulus zegt. Si nota pa rato, colans bisa meneer, een voorbeeld, se esposo of esposa te toma pa consagrar. Dus stel je voor dat een van de partners een tijd neemt om zich toe te wijden. Ja, het bisabo e momento bopo abstener. Op dat moment kan je dus onthouden. Ja, pero después bopo bien junto back. Laat ons ding de relatie seksual. Maar daarna kan je dus weer samenkomen in een seksuele relatie. Ja, dus nós temos compreender que, ok, minota viva para mim só. Ok? Dus we moeten begrijpen dat we dus niet voor ons... Sorry Steven. Ja, sim, minota viva para mim só, sino para mim casar também. Dus ik leef niet alleen voor mezelf, maar ook voor mijn partner. Ja, dus de andere palavra, si esposa
Of niet, we zijn je esposo, tinha desejo, mi porque da wante voor wante, zo ami minoke. Dus wanneer een van de partners dus behoeftes heeft, dan kan de andere die persoon niet tegen blijven houden. Juist. Want meneer, dus je zei, het algo también no se bij deal con je ding, je sección de bini más amplio. Maar ook dit zullen we dieper op ingaan tijdens de series. En no se bij waar con Dios te mira e parte, wat ik me no po kue, pues zo met tempo daarbij. En we zullen dan gaan zien hoe God ernaar kijkt. Ik kan het nu niet gaan behandelen, omdat de tijd, Juist. het wordt anders veel te laat. Juist, dus we bij de Bijbel is de profetie en dat we spreken ons netje compatibil que ook. We zullen dan uit de Bijbel en de geest de profetie halen, zodat het ons netjes wordt uitgelegd. Oké, laten we ons bij noemen de palabra oración. Even snel, Steven, even snel. Even snel, even kort. Sí. Voordat we verder gaan met het woord van gebed. Zie, wacht. Wanneer we mentioneren parte waikaba, Dus net zoals je net al een deel hebt benoemd. denk matrimonio. Dus in een huwelijk. Si nota pa motivo nan di discapacitación, Dus als het niet te maken heeft met een probleem dat iemand heeft. es decir, si die persona nan, unje cónyuge nan hay un accidente, por ejemplo, Dus bijvoorbeeld dat een van de echtparen een ongeluk heeft gehad. en de la queda discapacitada sexualmente, En die persoon is dus beperkt in seksualiteit. of persona tiene un trastorno mental, Of es die decir, persoon que heeft su een mente no geestelijke funciona stoornis. bom más, Of die persoon heeft een geestelijke stoornis, waardoor zijn verstand niet meer normaal functioneert. si nota pa el tipo de motivo nan aquí, Dus als het niet voor die soort redenen zijn, pareja no po ninga otro sexualmente. kan een van de echtparen elkaar dus niet gemeenschap weigeren. A sombra, intimidad sexual ta parte de matrimonio, ta indispensable. Want de intieme seksualiteit is dus onvermijdelijk binnen het huwelijk. Essa parte de unidad voor die den Eden. Dus dat is een deel van het eenheid in Eden. Ja, que me andi, si no tin discapacitación, nos bisa trastorno na mental, que ende su mente no te en no po funcionar, Dus als er een fysieke belemmering is door een of andere beperking of ziekte of een geestelijke stoorning, dat die persoon zijn verstand niet normaal kan functioneren, of edad, of door leeftijd, juist, bono por bisa ku, bono ta tener relación sexual más, kubo pareja. kan je dan dus niet zeggen dat je geen gemeenschap meer zal hebben met je partner. Si bota bombom, a mí para que te Als je si dus- bota bombom. En nogmaals, als je dus goed bij je verstand bent. Juist, echt, dus si bota gezond, bopo funciona bombom. Dus als je dus gezond bent en je kan gewoon normaal functioneren. Dus ik zeg het pa één nummer één moe. Dus dit geldt voor de mannen zowel als de vrouwen. E agora makwe texto Steven a mencionele mita metineki nang. Dus ik heb het net benoemd en Steven heeft het net ook benoemd. Ik heb de tekst voor me. 1 Coríntios 7:5. Dus 1 Korintiërs 7:5. Het bisabo stop di ninga outro. En het zegt, ze houden mee op om elkaar af te wijzen. Si nota pa tempo, Als het niet alleen voor een tijd is, o consentimento de outro, es decir, bota palabra com outro. met toestemming van elkaar. Juist. Pa e período de tempo, por exemplo, bota bij de uma oração. Dus voor een bepaalde periode, zodat je bijvoorbeeld gaat vasten en bidden. Então, bastante vai de acordo com outro, você amiga sa durante 7 dias of luna que nós também yuna, nós também tá dentro yuna, nós também põe paro na relação sexual. En dan kan je dus bijvoorbeeld met je partner de afspraak maken dat je gedurende 7 dagen of een maand samen gaat vasten. En dat je dan op dat moment dus geen seksuele intimiteit zal hebben. Juist, pero e afspraak botin quasi duidelijk pa abo ibo pareja. Maar die afspraak moet dus duidelijk zijn voor beide. Dus acorda bonota mas, sino bota dos quabira Want je bent niet meer alleen, maar je bent dus 2 die 1 is geworden. Amen. Que men die Amen. eigenlijk, maar nem mencionar si nota pa nenhum motivo na mencionar que Dus net zoals- tem relação. Dus net zoals ik zei, dus als met niet hebben van een intieme relatie,
Het un pecado. Dan is het een zonde. Tenami polagi. Ja. Oké, nou in ieder geval, dank je Miroman voor het ook beantwoorden van de vraag. En ik hoop dat degene dus een voldane antwoord heeft gekregen. Dank je Roman Steven. Yes. Yes, dus stay tuned para perguntas que te voy contestar ampliamente. Dus blijf aangehaakt, zodat je antwoorden kan krijgen op al deze vragen. Yes, en dan. Ja. Agora que nós temos que parte de oração, Yes. trecedor de nosso romana Mark e Ana. Que tem petição especial of riba parte na nossa interesse acaba. Não quer, não? Sim. Ok. Sim, não se merece. Nou, violine met een transitiepaal moet ik zeggen. Violin, ja? Laten we bidden. Ja, oké. Tata Santo, Tata de amor, O heilige Vader, liefdevolle Vader, nós te amamos danke para esse seminário e tudo que nos por assim a virinje. we bedanken u voor deze campagne en al hetgene wat we hebben geleerd. Danke para pergunta na cowordo assim We bedanken u voor de vragen die gesteld zijn e pesnan cowordo contestar e snan co ainda te guarda ribe contesta. en voor degenen die beantwoord zijn en ook voor degenen waar we nog op antwoord wachten. Tata, segundo nós está passando de seminário, Senhor, nos saco abo, lo lago o Espírito Santo mostra-nos tudo que nós está sentado. O Vader, terwijl we dus naar deze seminars kijken, weten we dat u ons antwoord zal geven over al onze zorgen. Tata, nós está pedindo bendicionar esse man de seminário nan aqui grandemente. O Vader, wil u vragen om de weken van deze seminars rijkelijk te zegenen. Danke, Senhor, que nós podemos subir e Zoom e também que nós temos outro dia na igreja. We bedanken u, Heer, dat wij de mogelijkheid hebben om op Zoom te gaan en ook dus dat we sabbaten naar de kerk kunnen. Lago o Espírito Santo por guia e dia na de seminário aqui maneira aboque, Senhor. O Heer, laat uw Heilige Geest deze dagen leiden zoals u het wil. E não permitir nos dar uma opinião humana, pero para nós por visa tá para escrever. Amen. En o Heer, staat toe dat we niet onze eigen meningen geven, maar dat we kunnen zeggen het staat geschreven. Pensei, Senhor, nós está agradecido por toda humana com a subtura dia na aqui. En o Vader, daarom danken we u voor alle personen die online aanwezig zijn. E nós está pedindo ajuda nós para nós conseguir share para mais gente para subir, para assim não por raia contesta, para não pergunta não. En laten we dit ook blijven delen, Heer, op het Vader, zodat er ook meer mensen kunnen aanhaken, zodat ze ook hun vragen beantwoord kunnen worden. Bendicionar o man Steve, o man Violenda, o man Argenis, o man Jenny, e também toda outra humana, Senhor, que está trapo nos coder, de trabalho aqui para Cuba. O Vader, wilt u broeder Steven, zuster Violinda, broeder Argenis, zuster Jennifer en alle andere broeders en zusters zegenen, Heer, die hun schouder plaatsen voor deze campagne. Ajuda-nos para nós, porque da bode é suministro do Espírito Santo. O Vader, help ons, Heer, zodat wij gewoon onderworpen blijven aan uw Heilige Geest. Para que nós possamos tudo o que está agradável. Zodat we alles kunnen doen wat u wil. Tata, nós temos dank para escutar nossa oração. Vader, wil u bedanken voor het behoren van ons gebed. Bendicionar cada mulher, cada homem, cada matrimônio, cada gênero na que bij casa. Zegen elke vrouw, man, alle huwelijken, Heer, alle personen die misschien nog moeten trouwen. Esnan ko divorciar e kuta de reconciliação. Ook degenen die gescheiden zijn of die nu in verzoening zijn. Para não por ter coração abrir para worden guiado para Espírito Santo. Zodat ze een open hart kunnen hebben, zodat ze geleid kunnen worden door de Heilige Geest. Llena-nos cada que fruto do Espírito Santo. Vul ons allemaal met de vrucht van uw Heilige Geest. Quita rabia, rencor, falsidade e egoísmo. Haal haat, boosheid, woede en egoïsme bij ons weg. E llena-nos cada com amor qual está supra-saturcos. Amen. En vervul ons allemaal met de liefde die alles overwint. Nós está agradecido para escutar nossa oração, nossa petição, de nome de nosso Rei Salvador Cristo Jesus. Amém. We bedanken u voor het verhoren van ons gebed, Heer, en voor al onze verzoeken.
Dit bidden vragen wij in de naam van onze koning en redder, Jezus Christus. Amen. Dank je, Senhor. Amen. Dank u wel, Heer. Nostrum ang Mark. Zo Mike. Ik wil checken zo Mike. Irmã Marco, não pode abrir Mike. Bruno Muzo. Oké. Not aanwezig. Zijn niet aanwezig? Ja. Het is in. Muzo de Marco. Wil iemand anders dan doen als hij niet? Anders kan ik wel afsluiten. Ik ga bidden. Oké. Ja, ik ben er. Oh, Oké. Oké, mag ik nog een keer abrir, sim? Oké, bon. Gelukkig Roman dat het nu wel open is gegaan. Oké. Dus de rest dan? Laten we bidden. Irmã Mike será back. Broeder, de mic is weer dichtgegaan. Bobby, hoor. Kan jij het openen voor hem? Oké. Bobby, mensen die bekeren zo. Wat denk je, Roman? Tímete. Bondadoso y amoroso Dios, que mora en la altura del cielo, Señor, tu nombre sea bendicionado, alabado y noche, Señor. Pasó un día más, Señor, por palabras y efectos de corazón, Señor. Señor, me te agradecido para cada de nós, Señor, para atender por palabra. E nós não queremos para atender só, nós te pedimos também, Senhor, para dar-nos força para tomar step, para tomar decisão como se vai tomar. Para cada caminho de consejero maravilhoso para dar-nos para seguir a noite. Bendicionar cada pessoa, o escuta. Bendicionar cada gente, Senhor, que tem um plano. Bendicionar também, Senhor, e sonar também que está preparando-me, Senhor, para ter encontro personal com ajuda cada Senhor, para tomar a decisão correta. E, Senhor, nós te pedimos também bendição para Brother Steven, que atrece a palavra, e também, Senhor, seguir, mostrar-lhe, Senhor, a palavra correta que tem que trazer para o povo escutar. Senhor Deus, hubo paz porque de nosso coração, hubo amor sempre lo que da reina de nossa mente, e ajuda-nos, Senhor, crescer tanto de espírito e de verdade. Queda conosco resto de noite aqui e permitir que amanhã Deus que também nos subir e siga escuta mais de boa palavra. Assim, Senhor, agora nós chega nunca nos sa para somar nossa hora educar. Danke, nós te amamos. Para a vida, para Jesus e também para sua morte na cruz, tem qual que nós por bem ave de seu nome. Danke, minha mãe. Nós te agradecemos para tudo que você aqui. Nós só tem algo bom em nós, mas nós te pedimos. De nome sagrado, Cristo Jesus. Amém. Amen. Amen, minha irmã. Amen. Dank je, irmã Ana. Dank je, irmã Marco. Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de mar venidero aqui. Nós lo tem grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado lo tem vigília. E horas atrás, nós deal com vários temas na ronda de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pensar que não te casar, ou pensar que não tem pensar é tolpa para casa,
também é tema nan lo toca tour essa aqui nan. Pois a sua preparação para o portei inter el 1 de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar el luna aqui completo para botar com a igreja refúgio. Bini 1, Bini 2.